maar plots van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. Met de komende 3 uren en dikke van skeerige gasten hier in de studio. Fantastisch optredens, kijk je me nou al voorspellen. Maar we beginnen toch even met een oorverhaal. Want ze tradieren en dan bouw je natuurlijk met sommige muzikanten een bepaalde boon op. En Jos Hartenveld is zo'n man. Wij wisten al een paar hier achter de schermen dat zijn vrouw strijdt in een verschrikkelijke ziekte. En Oran of Vreed had ze helaas die strijd opjaamatten en ze is er net meer. Voor Mickey is de begrafenis. En vanwege Jos Hartenveld en de boon die wij bij hem hadden als muzikant, hadden wij een heel speciaal nummerklees hebben gehad. Met zijn dochter had er een heel bijzonder nummer ook opnam van zijn vrouw. Monica, zij is net meer en dit lied is speciaal voor haar. Makke en uitbracht door Jos en Emma. Soms als je gaat slapen, voel je je alleen. Of ben je wat verdrietig, wil je een arm om je heen. Kijk dan snel naar buiten, of loop vlug naar je raam. En kijk dan naar de sterren, die aan de hemel staan. Die ster, dat is je mama, hoog daar in de lucht. Ze stuurt je dan een seintje, tovert een lach op je gezicht. Denk dan aan hoe vrolijk en lief ze altijd was. Ze zal altijd op je passen, als het wat donker is. Zoals je niet kan slapen Kijk dan naar de lucht en zie je ene ster stralen. en al het donker wordt weer licht. Laat nu maar lekker slapen. En doe je oogjes dicht. En denk dan aan je mama, een ster die in de hemel is. Die ster, dat is mijn mama, hoog daar in de lucht. Ze stuurt me dan een seintje, tovert een lach op mijn gezicht. Denk dan aan hoe vrolijk en lief ze altijd was. Ze zal altijd op me passen, als het wat donker is. Die ster, dat is mijn mama, hoog daar in de lucht. Ze stuurt me dan een seintje, tovert een lach op mijn gezicht. Denk dan aan hoe vrolijk en lief ze altijd was. Ze zal altijd op me passen, als het wat donker is. Die ster zal altijd blijven stralen, als het wat donker is. Mijn mama is een ster. Speciaal uitbracht, makke, song. Ik denk mij een heel soort emoties terug. Jos en Emma. We wensen hun in ieder geval de familie Kreun een heel soort sterkte van de bij de begrafenis. Van mij om 3 uur. En lieve Monica, we hopen dat ze op een mooie plak te horen kan best bij deze. Welkom bij Noorderwind Live. Dan moet je even schakelen. Nou, hij hier man in de studio. Waar ik heel blij mee ben dat het er is. Johannes de Boom. Hoi. Hoi, goedemiddag. Hoe is het? Momenteel, ik vind zelf tevreden ben ik. Okay. Vooral tevreden. Tietje Lien, wie ik mijn pefreun op die jitjesfeestje eigenlijk, zo maak ik het neer. Hè? Dat klopt helemaal, ja. 20 hier en een boek hoe die schreeuwen. Man, dit is een jaar, daar kan een krans omheen, want het is een heel bijzonder jaar. En het houdt maar aan, het gaat maar door. Ja. Is het wat vol hoor? Sorry? Kun je het wat volhouden? Ik zorg gewoon dat ik het volhoud. Ja, gewoon lekker bijten en gewoon doorgaan. En niet helemaal gek worden. Ja.
Mooi is de best. We gaan over het boek praten. Ik ben de schrijfster van het boek trouwens, met Johannes de Boom. We gaan een heel soort speciale gasten hier van de Meggie die zullen optreden. Maar we gaan eerst even naar een band. Favoriet bandje toch, Johannes, of net? Dit is gewoon zo verschrikkelijk, jongen. Del Toro! Ja, Juist! Let's play some rock and roll. Heren, stel jezelf even voor als je wilt. Ik ben Guido. En jij bent? Sikko. En de drummer? Ton. Hartstikke mooi. Straks praten, nu even spelen. Beter. Hoe heet het nummer? Theme for Great Cities. Johannes, kon die even onder vast? Del Toro's!
Del Toro's aan het begin van deze aflevering van Noorderwiel Live. Deed mij denken, maar misschien is het nummer ook wel van hun. Simple Minds. Helemaal goed. Wel, hè? In één keer. Ja, Nieuwe klassiekers, jaren 80. ja behoorlijk ethisch. In een lekkerdere uitvoering, moet ik zeggen. Dankjewel. Dankjewel. Straks meer van de Del Toro's. Ja, maar dat mag ik er even bij zitten, dames en heren. Johannes de Boom is hier, Joert. En de praten we snel nog even mij over het boek. Grut Del Toro's fan, maar ik fan van Dikke Dennis leuk, hè? Ja, Goeie vriend zelfs. Ja, Dikke Dennis is gewoon mijn broer. Ja. Heb je dat nog nooit gezien dan, dit? Heb je er een speciale tattoo voor? Ja, natuurlijk. Hier staat hij, Dikke Dennis. Draag hem dagelijks mee. Fantastisch, toch? Met plezier en met gemak. En het leuke is, de Del Toro's gaan aan in het laatste uren van dit programma. Mij Dikke Dennis optreden dan ineens. En hier is Dikke Dennis en de Rukkers. Nou, dat maakt mooi worden, toch? Het is fantastisch. Ja, dat moet je meemaken. Het is heel bijzonder dat dit gebeurt. Hey, je bent dichter, kunstenaar, jonger, muzikant, rock'n'roller. Waar begon het al je mee? Nou, eigenlijk met kunst is het begonnen. Alleen Kok de Jong, gaat 4 jaar sjoef drinken aan vooraf. Okay. En dan kon ik spontaan in gezang uitbarsten midden in de nacht. En dan bezong ik gewoon de dingen van de dag. Ik zit hier in de studio, in Friesland en in Ljout. Het is hier lekker warm en het is hier stout. Zo ging dat dan. Verzonnen ter plekke. En op een gegeven moment was Kok zover om weer een band te beginnen. De oude zanger, gitarist van de Rousers. En die zei tegen mij van... Volgens mij moet jij een keer meegaan naar de studio. Want ik denk gewoon dat jij het gewoon kan. Wat hij ook wist, is dat ik gedichten schreef... en eventueel liedjes zou kunnen maken. Ik denk dat hij daar een beetje op gokte. Maar zo is het gebeurd. En ik ging mee naar de studio, 30 december 1996... En ik had 2 woorden, Lady Chef en Surf, had ik op een papiertje gezet. En die jongens die hadden de drumpartij en de gitaarpartij. En toen zei ik, kijk, dit is een microfoon. En dan moet je maar zo hard mogelijk inzingen. En toen deed ik dat. En toen schrokken ze, want ze hadden nooit verwacht dat ik volume kon maken. En ze zeiden ook, verrek, hij kan het ook. Hij kan nog toon houden ook. Zo is het ooit ontstaan. En een carrière volgde en een boek uiteindelijk. Mijn prachtig verhaal. Johannes Boom, straks meer over hem. En natuurlijk ook zijn Frieske roots. Griet, Wiersma, we best. Kom er gezellig bij. Want dit programma, je kent het Noorderwiel Live. Geert van Chanticoort, dat rock'n'roll band van Griet Wiersma. Ons J.W. Roy straks. Fantastische singer-songwriter zal nog optreden. Rick Treffers zal nog optreden. En Griet, al in de tarierings voor het Fries Jongens Gala, of niet? Ja, druk bezig. Daar komt heel veel bij. Wat ging je aan, even in het kwart? En heel prettig, het is multicultureel deze keer. We hebben prachtige gasten. Denise Rivera, Basil Maneka en uw eigen Frieske. En hoe heet het, die Goyim. Ja. En we gaan een scala aan uw eigen Frieske mensen. En dat mengt in wat. En dat jongt mij maar koren. Het wordt een prachtig feest. Ja. Is dat een enorme zoektocht elke keer weer? En een puzzelek van waar willen we erbij vregen? Ja, het is elke keer wel. Het is nog net zo moeilijk omdat we multicultureel dienen. En we hadden een paar gasten, een paar talenten bij. En prachtige mensen, jongen. En dat is zo aandoenlijk als je dat 2 hele jonge mensen together het oudershuis bijvoorbeeld, jongen. Dat kennen ze net meer. Dat moesten ze gewoon leren. Omdat ze dat net meer kennen. En dat is prachtig om te zien. Ik hou aan het eind van het jaar, ook toevallig bij hem, maar ik voor het eerst Gerrit trouwens, dat had alleen maar door, Andries de Vries. Is dat ik zijn naam, maar dit er niet eens weer oppopt, bij hem dus? Ja, die komt dus bij ons. Ja, mooi hoor. Ja, prachtig. En Ineke Dijkstra, net speelt in bands en staat wat in. Echt een prachtig meisje. Ja, komt uit Haas, net volgens mij. Ja. Jong talent. Ja, ik kom een periode maanden. Ja, maar ze doet het hartstikke goed. En dat past mooi in het plaatsje, hartstikke mooi. Dus de nieuwe generaties krijgen komen. Ja, die komen achter u zo aan, prachtig. Dus dat wordt vervolgd. Er gaat straks country doen, want ik moet je ook wel vragen van, hast je wel eens wat oors die en dan het levenslied, maar ja dus hè. Ik doe van alles wel, maar ik get Spaans op. Ooit in een punkband zitten nog net? Nee, dat net. Nog net, je weet net wat er nou komen kan. Ik ga een leuke band van, ik kan samen optreden. Ja. Nee, ik ga van alles. Jongen country, jongen, dus wij gaan in de repetities van jongen. En country, ik doe brulaften, ik doe feesten, ik doe friesion en het houdt net op. Still alive. Welke dorst als eerste nou? Doe beste man. Doe beste man! Griet Wiersma, dames en heren, live in Noorderwien. Doe bist je bodybuilding man. Doe host de hele dag
bist net meer zijn jonge vent. Doch hast wat oordij dat ik zag ik al ben. Do bist de man die het al mijn dromen ken. Dat ik al jedens lucht op bin. Mijn echte wereld leefde, dat bist al. Ja, do bist de mans die is altijd kwam mij kleer. Is leer vol passie en nog meer. Geen net beter uit lissen. Ik wil die meer dan missen. Do bist de man van mij, ik houd van die. Do is net die zo'n mooie wijn. Do hast van dat roege werk bij dijn. Mooie kleding, dat had geen zin. Doch hast dat oerdij, dat ik zag ik al ben. Do is de man die het al mijn dromen ken. Dat ik al jedens lucht op ben. Mijn echte wereld leefde, dat bist al. Ja, do is de mans die is altijd kwam mij kleer. Is leer vol passie en nog meer. Geen net beter uit lissen. Ik wil die niet missen. Do is de man van mij, ik houd van die. Ik vind het goed zo. Ik hou van die zelfs do wist. Hast van mij alles. Dat de oren mist. Ja, solo, hey! Had je best even over kunnen nemen. Zo wist de man die het al mijn dromen ken. Dat ik al jedens lucht op in. Mijn echte wereld leefde, dat bist al. Ja, do wist de mans die is altijd kwam mij kleer. Is leer vol passie en nog meer. Geen net beter uit lissen. Ik wil die niet meer missen. Du bist de man van mij, ik houd van die. Du bist de man van mij, ik houd van die. Nou, hier keer wel hem, ja? Hier keer. Du bist de man van mij, ik houd van die. Griet Wiersma, altijd graag te gast. En de rest ik weer een heel tijd mee. En het Jongensgala is voor de hoeveelste keer nou? Zo'n keer. Zo'n keer, ja. En volgend jaar ben ik al mee bij me. Ik al, hè? Leuke gasten houden we op een lijst in, ja. Ik is nog neer hoe zitten. Nou, nee, dat maar nou weet je. Nee, eerst deze keer. Maar deze keer is Steve uitverkocht. Binnen 3 weken. Ja. Ongelooflijk, hè? Ja. Hij heeft nog wel wagen om een tweede editie te doen. Ja, maar de snijden midjes en dan winnen er, ja, dat zo, hè. Ja. Maar dan winnen er wel muzikanten en artiesten die komen net. Want dan is er net de meesten de sneuren dus het ene programma aanbieden en de snijden midjes er wat oors. Dus het, nou gaan we wel voor het volgende hier zijn, we willen eigenlijk wel 2 keer, omdat het zo'n stormloop op is. Dus, Maar het wie in het begin ik 2 keer, toch? Het Wien begin ik 2 keer. Nou, het had in de lawaai west, toen het lawaai verbouwd werd, weer het zo'n tent. Ja. En toen konden ze volle mensen niet in, dus dan hebben we 2 keer niet. Maar ik denk dat het nog weer 2 keer maat was. Ik weet, ja, dat is fantastisch. Het in de Speugaarden nu. Ja. Nou, mooi. Het succes is er. En zeker met deze wat multiculturele editie. Prachtig dat je die invult ook eens een keer echt heel bewust dus kiezen. Hè? Ja, nou, ik kom met eigen op culturele hartstijd. Dus dat valt goed bij de mensen en bij de gemeenten en bij de provincie, bij iedereen. Dus we hebben mooie gasten en we hebben heel goed grutskap. En dan voorbij gaat hier, daar had je ook geen les van, hè? Nee, daar heb ik nog les. Ik mag er zeker wat bij het knippen meestal. Ja, nou ja. Nee, nou ja. En dan een countryjong met Griet. Wat gebeurt er dan alweer? Dat ik in gearworking, in samenwerking, met Early Bird. Okay. Ja, de oude country band van vroeger. De echte oude country nummer. Speel je dan mij de band of doe je een nummer en dan zij een nummer? We door om de beurt. Ik doe me eerst een eigen free setje en dan begint Hendrik Waring aan mij een country setje. Dan hebben we even skoft en dan heb ik een country blokje, oude country nummers. En er komt een country line dance groep miljoen, dat is geweldig, jongen. Helemaal van dit weer helemaal uit. En dan wordt er weer een vregen, dus het is prachtig. Dat is echt leuk om te doen. Wordt live, ja? Welke keer is het? Nou, dat is een hele oude klassieker. Ja, Hello Mary Lou. Ah, live naar de wind, Griet, my country! Hello, Mary Lou. Goodbye, home. Sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew Mary Lou. We never part, so hello, Mary Lou. Goodbye, home. You passed me by one sunny day, flashed that big brown eye my way, and oh, I wanted you forevermore. Now I'm the one that gets around, swear my feet back to the ground, and oh, I never need me to before.
I say hello, Mary Lou, and goodbye, heart, sweet Mary Lou. I'm so in love with you. Oh, I knew Mary Lou, we never part. So hello, Mary Lou, goodbye, heart. Ja, solo. Even klaar voor je. Hey! Is weer wat anders dan hier af, hè? Dit dan. I saw her lips, I heard her voice. Believe me, I just had no choice. Why horses couldn't make me stay away. I thought about that moonlight night, arms around and hold me tight, and oh, I never meet you before. I said hello, Mary Lou, and goodbye, heart, sweet Mary Lou. I'm so in love with you. Oh, I knew Mary Lou, we never part. So hello, Mary Lou, goodbye, heart. Say hello, Mary Lou, goodbye, heart. Yes, hello, Mary Lou, goodbye, heart. Gerrit Wiersma, geweldig. Country, waar precies? Brandgemion. Brandgem. Ja, brandgemion. Dat is een mooi plakje. Ja, een mooi licht plakje. En we halen een mooie volle zaal. Dus het gaat hartstikke. We kennen meer bij trouwens. Net stenen, maar erheen. Even niet één ding, hè? Even niet één ding. Vat het vergeten wordt. Uw Aafke Ninke, die is beppen worden. Ja. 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 Zijn we even... In wat? We hadden veel sterren leven, hè? Ja, Ja. Ja. Afke Beppe. Zo, dan maar even naar de show. We kennen alleen in beeld voor mensen die er nog radio voor gaan. Want het is nog altijd een radioprogramma. Afke die zwaait en die denkt, oh, dit Nou, wil dat ik. is, ik weet dat is om voor het eerst beppen te worden. Dat is toch fantastisch. Ja, ik had er geen doel hoor. Maar... Nee, dan wist ik nog niet beppel. Nee. Griet, dankjewel. Ja, dankjewel Willem. Oké, hoi. Op naar het Nijs. Straks optreden hier onder andere van J.W. Roy en de Del Toros. Graag dadelijks. Op Marktplaats vind je alles om je huis gezellig te maken. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Gerda. Die zag dat haar eettafel opeens een bijzettafel leek... nu haar dochters alle 3 een vriendje hebben. Gelukkig vond ze nog voor het diner een nieuwe op Marktplaats. Die hebben ze samen opgehaald. Dus hoe je het ook gezellig wilt maken, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Morgen live op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Het OMF muziekconcours in de Lawaai in Drachten. Zien fanfares en brassbands door gemaai in verschillende divisies. Morgen het OMF muziekconcours op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Van 11 tot 12 nou. Een dag geen eten. Voor de allerarmsten in Oost-Europa is dat in de winter realiteit. Duizenden mensen zijn afhankelijk van hulp. Daarom deelt Zending Over Grenzen voedselpakketten uit. Kijk voor meer informatie op zendingovergrenzen.nl. Of maak meteen uw gift over op Giro 6004. Helpt u mee? Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Help samen met Zending Over Grenzen de allerarmsten aan een voedselpakket. Giro 6004. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master... van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. De
Louter die het juwe terug te stier voor het ombrengen van Ursel Sprot verliezen hier oktober had 18 jaar cel met TBS gekregen. Dat is correct wat het Iepenbier ministerie 2 weken geleden eerst hier. De 39-jarige man is veroordeeld voor deerslag. Moord kon net bewijst worden. De 34-jarige Sprot waard op 11 oktober 2000 deerstutsen op het Jacobijnenkerkhof in Ljout. De veroordeelde had heel tijd ontkend dat er het dien had, maar hij zou toch verschaten tjoegen wezen en er camerabeelden wezen in de richting van de man. De verdachte had een antipersoonlijkheidsstoornis. Nevens zaakkundigen is de kans dan grut dat hij weer de fout in gaat, omdat hij gauw agressief wordt. Daarom leidt de rechtbank hem ook TBS op. De skipper van zeilschip Amicitia maakt hem juist voor de rechter verantwoordje voor het ongeluk op zijn schip. In augustus 2016 wie dat bij Haas. Bij dat ongeluk kwamen 3 Duitsers om, doet een van de meest nabruts en op de passagiers voel. De 53-jarige skipper uit Stiens wordt vervolgen van terug schuld. Hij zou nevens het Iepenbier ministerie naar Littig West had bij het onderhoud van het schip. Verslagjouwer Remco de Vries volgt de rechtszaak. De vraag is of hij voldwaande tafersjoch houden had op het werk. Wat het dreig maken, wie dat in vereen van deze reparatie er een conflict ontstiert tussen hem en de werf. En het ging met name over de vervanging, de verdubbeling van het vlak van het schip. Dat vlak wie net in water. En daar kon ik de meeste aandacht naar uit. De politie had van de morgen nog 2 extra verdachten aangehouden in de zaak van de oerval op een pizzacourier in Wergeer. De nieuwe verdachten binnen 2 Fransiëters van 19 en 21 jaar. De politie hier in de nacht van Tiesday op Waasdie al 2 Fransiëters van 16 en 17 jaar aanhouden. De oorvallers hadden de courier doen met 2 vuurwapens bedriegen, doet die in Wergeer wat bezwaarder voor. Het duo naaide uit met het deelt en de auto van de courier. De politie wie er gauw bij en zette de achtervolging in. De verdachten rieden haar zelfs klem op de Ljouterstraatweg op het Jereveen. De jongens bezochten rinde wij uit te naaien, maar na het lossen van waskogingskotten terug de politie kon ze dags aanhouden worden. De Fransiëters zitten vast voor verder onderzoek. In het Eerstenrijkse Keindorf doggen zo'n 160 boeren mee aan een programma voor opslag van CO2 in gewaaksen en groenverbetering. Voor de CO2-opslag worden certificaten verkocht door een persoon of instellings die de CO2 compenseren moeten of willen. De provincie Friesland had van de morgen in Keindorf een intentieovereenkomst tekenen met de Eerstenrijkse regio op het meten van CO2-opslag. Deputaire Michiel Schrier over het belang van de intentieverklaring. Nou, dit betekent dat we hier toch heel veel kennis hebben opgedaan en heel veel projecten hebben gezien die er aan bij kunnen dragen dat de CO2 wordt opgeslagen in de bodem. En ik denk dat dat wel een van de grote thema's is van dit moment. En dan krijg je nog het waar van de middenzinnen en zo'n on 9 graden. De wind is zwak onmatig en komt uit het eersten. Joen en vannacht helder waar. En dat betekent dat het kwik naar 1 graad of 2 zakken. Onder groen kan het zelfs een beetje vriezen. Morgen was zinneskin waar mij oerdijtemperaturen om zo'n graden hinnen. De wind is matig en komt uit het eersten. Daardoor viel het kouder aan. Snijden eerst wel wat zinnen, maar stadig gewoon meer bewolking en oerdij zou wat zo'n graden. Dan weer dit het wichtigste nieuws uit Friesland. Maar meer nieuws kist vinden op uw site of de Omroep app. En dadelijk geven we verder met vanzelfs Noorderwind Live. Chocoladeletter met logo. Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Oh, het riool is verstopt. Riool verstopt? Geen stress. Bel RRS. Rioolreinigingsservice RRS. Voor elk rioolprobleem. Alsjeblieft. Een zachte commercial. Om even tot rust te komen. Te ontharden. Of liever nog, te verzachten. Omarm zacht. Het leven is al hard genoeg. Aquacel. De kracht van zacht. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Rioolprobleem? Geen stress. Bel RRS. RRS.nl. Kan jij ook niet wachten op de feestdagen?
Bij Phonohouse zijn we alvast begonnen. Je krijgt bij ons een bol.com cadeaukaart van maar liefst €50 bij het afsluiten van een 2-jarig SIM-only abonnement van Tele2. Pak dit feestelijk aanbod en kom naar één van onze 100 Phonohouse winkels bij jou in de buurt. Kijk op phonohouse.nl/acties voor de algemene voorwaarden. Ik had weer blaasontsteking. Vorige keer werd ik misselijk van de antibiotica. Mijn dokter was blij dat ik dat zei. Hij zei dat blaasontsteking soms vanzelf overgaat. We spraken af dat ik veel water zou drinken. Dat hielp gelukkig. Ik voelde me snel beter. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Help de dokter met een goed gesprek. Kijk op begineengoedgesprek.nl. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Als mijn optreden hier van J.W. Roy. Jong zit er met zijn Royal Family in Iduna in Drachten. En ik ga in Oosterpoort het concert even zien. Dat weer fantastisch. Kijk hem vast horen. Daaraan eerst even naar Appie. Want Appie is net alleen de kroegbaas, maar ook muziekprogrammeur van Mark Kellys in Frisk Pian. Frisk Pian. Ja, daar hartstikke om te hingen. Leuk dat er een best. Hoe is het? De place to be, ja, hartstikke best. Ja. Nice seizoen? Gaat goed, nice seizoen weer. We volop bands boekt. De agenda is weer aardig vol. Ga je hem elke week wordt? Nee, om 14 dagen ongeveer. En soms om 3 weken te kijken waar je boeken kennen. Hè? Op vreedzaadjes of snijs. Dus ja, maar kijk wat je aanbieden wordt. Hè? Heel vaak blues, maar net alleen hè? Ja, net alleen nog blues. We hebben 3 weken rond bij begonnen met Bluesjon. En daar staat hij onder als het cover jontjes is maar, voor iedereen. En snijs wat Lazy Sunday gebeurt. Hè? Genieten van muziek. Ja, ja. Dus, onderuit. Ja, een beetje relaxed en wat leuke snijmuziek zeg ik altijd. Hè? En dan een snackje erbij of een slokje erbij. En dan, ja, leuk. Heel gezellig. Ja? Genieten van het leven. Ja, echt wel. Ja, dat ben een leuke ding van snijden mediërs. Neem nou maar even. Straks doen we nog een blokje even. Ja, Ralf de Jong hebben we boekt. Battlehouse weer. Ralf de Jong met de hele band? Ja, Ralf de Jong met de hele band. Ja, hij treedt ook wel solo op, maar Buurs komt ook met de band. Dat lijkt Buurs beter. Nou, Battlehouse weer, met zijn 44 Ieren tours, zeg maar. Ja, ongelooflijk, hè? Tour. Ja, en ja, wat meer leuke dingen, joh. Dus dat Stacey Collins uit Amerika wij in januari, eind januari. En hoe heet dat? Gilles Robson, had ik weer in april. Dus leuk. Ja. Straks neem bij die weer om. J.W. Roy. Ja, daar mag ik nog eens een keer mee praten. Daar moet ik ook eens een keer mee praten. Ja, maar even Honley, maar daar bemoei ik mij verder net mee. Wat ik nou hen, jong in Iduna en hij is doorgaan bij een clubtour. Had alles te krijgen met een album dat vliegen hier uitkwam. A Room Full of Strangers. J.W., mooi dat je bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ga. Ik moet je heel even bekennen, het is heel persoonlijk. 3 weken geleden was B.J. Baartmans hier. Die stond al heel lang toch op een klein verlanglijstje van mij. En jij stond daar ook bij. En ik ben heel blij dat je hier bent. Want ja, ben jij een volbloed Brabander? Hoe zit het eigenlijk? Ja. Ik ben volbloed Brabander. Ja. Geboren in Eindhoven, opgegroeid in Knechtsel, een heel klein dorpje in de buurt. Heb je door je muziek ooit overwogen om die provincie te verlaten of niet? Ik woon al 21 jaar in Amsterdam. Je woont er al? Ja, maar ik ben het nog steeds. Want ik ben de enige Brabander die naar Amsterdam is verhuisd die nog een zachte G heeft. Ja. Maar nee, ik weet niet. Ik kom er nog steeds wel vaker. Maar is dat een beetje hangen tussen misschien wel 3 werelden? Want je bent ook vaak in Amerika te vinden. Klopt, ja. Ja, ik vind het rondom Amsterdam ook fijn, weet je wel. Ik moet overal toch naartoe rijden, dus dat is handig. En Amerika, lekker centraal, hè? Amerika voelt eigenlijk ook als thuis, is heel raar, maar dat is wel zo. Nashville vaak? Nashville, maar vooral Austin in Texas. Daar ben ik wel een heel aantal keer geweest. En afgelopen september zijn we nog met de hele band geweest. We hebben optredens gedaan en een song opgenomen in de studio. Dat is leuk. Leuk bedrijfsuitje dus. Ja, dat was echt een bedrijfsuitje, ja. Een schoolreisje. Een schoolreis, ja, klopt. Ik heb je gezien in Oosterpoort. Ja, een prachtig mooie verzameling. Eigen nummers. Je doet ook wat covers. Is dat een beetje wat je naar voren probeert te halen van dit vind ik mooi, dit zijn mooie nummers, dit moet ik spelen? Ja, ik speel eigenlijk altijd eigen nummers, maar in de show heb ik dan een song van Townes Van Zandt, omdat ik vind dat gewoon zo'n mooie muziek is die je bijna nooit hoort. Die wil ik graag spelen altijd. En eentje van George Jones, omdat het gewoon zo'n lekkere meedanser is. Maar that's it. De rest is eigen werk, ja.
Je maakt de meest mooie liedjes. Ga je nu ook vast eentje doen. Wordt het een cover of een eigen nummer waar je begint? Nee, dit is een eigen nummer over de oma van mijn vrouw die dementeert. Ze komt uit Nederlands-Indië. Heeft haar best gedaan in Nederland om Nederlandser te worden dan de Nederlanders zelf. En nu zit ze in een dementerend centrum en is ze alles vergeten van Nederland. En is ze weer terug in Indië. Dus dat is een beetje een smartlap in die zin. Doreen heet ze. J.W. Roy, live in Noorderwind. Doreen has forgotten the most of today and the things to come. And all that she's been told is that dinner's coming up. And her yesterday's gone far. Well, she still looks the same, but her eyes have lost its spark. By the timing of her jokes, you can tell she's drifted away. And she's staring at the clock. And stop the time. She repeats her smile. Well, everywhere she's going, Doreen lives in that moment and parts of her life come back at night and drifting through the memories. Doreen lives in that moment of old time. Doreen grew up far from here, in the land of herbs and tea, where her daddy led his guards. Watch her as he walked the woods among the stars. Here in this retirement home, not everyone's the same, except they all forgot about tomorrow. And she's staring at the clock. And stop the time. She repeats her smile. Well, everywhere she's going, Doreen lives in that moment and parts of her life come back at night, drifting through the memories. Doreen lives in that moment of old time. Hey. And stop the time. She repeats her smile. Well, everywhere she's going, Doreen lives in that moment and parts of her life come back at night, drifting through the memories. Doreen lives in that moment of old time. She's drifting through the memories. Doreen lives in that moment of old time. Mooi, van Veske. Doreen, het verhaal van een vrouw die het in haar zin eigenlijk, tegen haar wil eigenlijk weer terugkeert naar haar roots dan. Hè? Ja, ze draait in rondjes weer terug in haar oude leven, ja. Pijnlijk en dat heeft ook weer iets moois. Dat vind ik ook. Ja, we gaan er wel eens naartoe en daar zitten dus 8 mensen op de afdeling. En eigenlijk leven ze allemaal in het verleden. En het enige wat vooruit gaat is de klok. En het is alsof je de film Fargo binnenstapt. Ja. Ze hebben hun eigen leven en het is ook weer niet zielig. Het is ook weer grappig soms. Ja, het is dubbel. Het is heel dubbel. Vooral voor de familie lastig. Ja. Nou, kan ik me voorstellen. Kom straks bij je weer terug. Yes. Jij weer dus jong meisje, een hele band. En ik Judy Blank, die hebben we 2 weken geleden nog gewoon in Iduna. Maar daar komen we straks nog vloer te spreken. Do you have a song for us? Ja, zeker. Mooi. Octo even heet hier. Oké, Del Toro's live in Noorderwind.
Heerlijk, Del Toros. In voor de gast natuurlijk ook een beetje met het ego op uw haardgast. Je hoort nu Johannes de Boom. In de rest van een beetje praten we nog wie het weinig hoe je leven en ik hoor het boek. Dit is wel lekker. Dus is het al hoe lang in een kar eigenlijk? Je bedoelt in het duel? Ja, een rolstoel. Ja. Oh, dat is al vanaf 83. Hartst het er heel wat moeilijk mee hoor? Want ik bedoel de beste man van de rock'n'roll, van bewegen, van energie. Ja, daar zeg je even wat. Maar mijn ziektejaar begon met een jaar ziekenhuisbed. Reuma, hè? Reumatoïde artritis. Maar dan heb ik tegelijkertijd ook heel veel, hoe noem je dat, voorsprong doorgecreëerd. Door na te gaan liggen denken, hoe loopt het af en wat gaan we doen als ik weer vrijkom, zeg maar. En dus ik heb daar liggen broeden en plannen liggen maken, waarvan ik een aantal uitgevoerd. En er zit ook een afdeling bij, die had ik nooit kunnen bedenken. En dat is de zangercarrière van de Schaefers. Hoe bizar is dat? En wie had het ooit verwacht? Ik zelf niet in ieder geval. Het leven valt net te plannen. Misschien ook maar goed ek. Want dat je alles van tevoren weten. J.W. Roy, hè? Je wilt niet alles weten, toch? Nee, liever niet, nee. Zijn al jouw dromen inmiddels uitgekomen of ben je nog hard aan de gang? Maar ja, goed, dat vind ik altijd lastig. Er zijn wel dingen die ik nog zou willen doen. Wilde je altijd muzikant worden? Precies, ja. We hadden thuis een slagerij en mijn broer en ik stonden in de slagerij. En voorbestemd die winkel over te nemen. En ik wilde muziek in. En mijn moeder zei altijd van ja, er is geen geld te verdienen in muziek, jongen. Ik zei ja, dat klopt. En dat is ook. Ik sta nog steeds arm, maar dat maakt niet uit. Het is wel gelukt. Ik leef nu 21 jaar van de muziek. Vind het echt ongelooflijk. En ik weet nog dat ik in die slagerij stond. Buiken uit de benen waarschijnlijk, voor speklappen. En dat op de radio Guy Clark kwam. En ik dacht van ja, die muziek, dat is een zanger uit Amerika. Die muziek, die wil ik gaan maken. En daar heb ik, nou ja, goed. Dat is gelukt. Dat is heel gaaf. Zit je zomaar 2018 in Friesland. Vanavond Drachten met de hele band. Nu de studio, solo. Welk nummer ga je doen? Ik ga nu een nummer doen. De gewaarwording van de muziek zal het zijn voor mij. En dat dit heet Keep It Simple. Ik sta in die slagerij, hoor die muziek en moet daar weg uit die slagerij. Daar komt het neer. Keep It Simple. Born into this world in this one street town where everything stays the same. The mayor's daughter fell for the butcher's son and took his name. Hey, hey. The songs on the radio swept me away, made me dream of another life. I couldn't stay and the only way was to leave in the dead of the night. But this town's on the soles of my shoes. Well, everywhere I go, keep it simple, don't try so hard. Simple, it ain't that hard to do. Just read through, free quotes will do. Keep it simple, baby, and I'll listen to you. Crazy nights and the city lights lift you up when you're feeling down. I partied on till all my money was gone. Woke up next to some stranger's wife. But my soul's on the soles of my shoes. Everywhere I go, keep it simple, don't try so hard. Simple, it ain't that hard to do. Just be true, free quotes will do. Keep it simple, baby, and I listen to you. I pack my guitar and I let it take me to where I long to be, and that's how it saved me. And time again it brought me home in the arms of my favorite song. And keep it simple, simple, yeah. Just be true, free quotes will do. Keep it simple, baby, and I listen to you. Keep it simple, baby, and I listen to you. Keep it simple, girl, oh I
simple. Simple, it ain't that hard to do. Just be true, free courts will do. Keep it simple, baby, and I listen to you. Ja. J.W. Roy, jong, blijf te zien met je bent. Jack, we best. Jack, maar even komen hier. Jack Bottleneck zal straks in 12 uur op een hele bijzondere gitaar spelen, dames en heren, van Shaky Sam. Maar Jack, ik zit die shit. Wat voor gitaar heeft die man daar? Ik heb zo'n LG2. Ja, is het weg, hè? Ja, kijk. Maar er zit een paar hier verschil in. Oké, welke is ouder? Een paar. Mint is ouder. Ja? Maar dat kan ik wel even... Ik ken je wel zien. Maar we hebben naar de gitaar. Ja, weer even heen, hè? Kom maar kijken. Ja, ik zag Jack loeren naar jouw gitaar. Hij had het er al over net. Het is een beetje beren wie de oudste heeft, hè? Ja, Meestal, vroeger ging het over wie de grootste, maar nu ook wie de oudste. Ja, of de jongste. Maar hier moet je de oudste hebben. Dat is, waar heb jij hem vandaan? Ik heb hem via een particulier kunnen kopen. De gitarist van mijn band die zei, ik heb nu iets gevonden, moet je kopen. Dus dat heb ik gewoon gedaan. Mooi sound dus? Ja, ik vind het heel tof. Het is een heel mooi oud ding, droog geluid. Beetje verweerd. Past wel, hè? Welke plaat heb je deze gebruikt, weet je dat? Bijna allemaal? Nee, ik heb hem nog niet zo lang. De laatste plaat heb ik hem veel gebruikt. Dus ik heb hem nu 2 jaar. Ja. Mooi ding, hè? Ja. Ja, een prachtig ding. Maar er zit hier een licht verschiltje in. Het ben eigenlijk precies dezelfde gitaar. Zo, ik weet nou dat de camera mij draait. Maar zo, hier zit een A-deck plaatje. En daar zit een trekstang in. Dan kun je die hals maar recht zetten. Maar die van mij had dat net, want die had een hele dikke hals. Want het was een oorlogsgitaar. Al het metaal moest in de oorlogindustrie. Dus bij die van mij hadden ze die hals wat dikker maken. Deze had wat een dunnere hals, maar die had wel metaal. Zo, en die van mij had een dikke hals en geen metaal. Maar dat weer vanwege de oorlog. Mooi verhaal. Geweldig, hè? Ja. Dat is 1948 en min maken af 41 of 42. Daar wil ik aanwijzen. Ja, maar dan maar eens rijden. Mooi, hè? Geweldig. Geweldig. Ga je er nog één op spelen? Ja, ik wil er nog wel een song doen. Ja, graag. Ja, als je nog eentje hebt, graag. Ik ga een liedje doen, dat heb ik oorspronkelijk geschreven in het Engels. Heet het Broken Wings. En toen is het door Gerard van Maasakkers, de godvader van de Brabantse talige muziek, vertaald naar As ge ooit. Dus ik begin eerst een stukje in het Engels en dan pak ik hem over naar Gerards tekst. Dan wordt het As ge ooit. En that's it. Leer ons het Brabants hier in het Friesland. J.W. Roy. I can see in your eyes what's going on is a pretty light. You're lovely, but your smile says it all. I'm the king of hearts, I'm drunken and cool. A slick dresser and a rock star. Ooh, but baby, I ain't no fool. I come from where love don't feed you, and where colors won't sustain. Now my insecure appearance ain't no longer a shame. Mijn achterdeur is niet op slot, omdat ik ze open laat voor ooit. Je weet maar nooit. Dan doe ik al ons kleren uit. Ik wil alleen maar huid op huid ooit. Als je ooit. En als je ooit nog eens terugkomt. Als je ooit een hart van spijt. Als je ooit terug bij mij komt, moet je weten, mij raakt er niet meer kwijt. En als je ooit nog eens terugkomt, als je ooit een hart van spijt. Als je ooit terug bij mij komt, moet je weten, mij raakte niet meer kwijt. Moet je weten, mij raakte niet meer kwijt. Moet je weten, mij raakte nooit
me kwijt. Op die prachtige oude gitaar. Jewero Jong dus mij, de Royal Family in Drachten met Judy Blank. Die hebben we hier 2 weken geleden gehad. Dat is een beetje een muzikale dochter van je. Mag ik het zo een beetje noemen? Ja, ze is echt als ze was een goede dochter betaamt, is ze eigenlijk al beter dan de vader. Ja. Zo hoort dat, hè? Het is echt heel goed. 23, heeft alle kansen heeft die vrouw. En niet de eerste jong talent waar je mee werkt. Nee, maar het is wel eentje, en dat is niet... het is er eentje toen ik er ontmoet. We hebben ook een song samengeschreven. Die gaan we binnenkort opnemen trouwens, wel leuk. Dat ik dacht van, ja, dit is er eentje. Die kan het wel eens gaan maken, ja. Vanavond, Iduna, verzameling werk. Allemaal van je laatste cd natuurlijk. Je favoriete nummers. Feestje bouwen. Ja, dat wordt een feestje, ja. Zeker. Tot de volgende keer wat mij betreft. Graag gedaan. En, houdoe, toch? Of zoiets? Ja, houdoe. Hoi. Want de volgende keer. Hoi. Ja, hoi. Hoi. Dames en heren, J.W. Roy. Ja, jou met applaus. Geweldig, dit soort muzikanten. Wij beginnen naar... Omroep Friesland. Ja, daar weet ik nog. 90.2 FM. Stemt op Dij. Mandy op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Live uit de Iseberg in Dokkum. Het slotdebat van de Rijksverkiezingen in Matheest Friesland. Wat moet de nieuwe gemeente doen om de werkgelegenheid niet te verbeteren? Hoe moet de zorg betellen worden? En nieuwe windturbines? Kan dat wel of net? Het laatste debat van de Rijksverkiezingen in Matheest Friesland. In gearworking met RTV NOF. Mandy op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland van Jelve Achtenau. Jumbo is wederom verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Jumbo? Koop nooit bij de Jumbo. Dat is jammer, want bij Jumbo hebben we altijd lage prijzen voor producten die je dagelijks gebruikt. Ook hebben we de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals kiezenmix fruit met appels, peren, frambozen en witte druiven. 3 voor $4,50. Dat is het voordeel van Jumbo. Ben extra voordelig tijdens de Benprijs Bewustweken. Bijvoorbeeld met mijn SIM-only vanaf €6,50 per maand. Kijk op ben.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Grote keukens, kleine keukens, landelijke keukens. Je vindt ze allemaal bij de nummer 1 van Nederland. Al onze keukens zijn gemaakt in onze eigen fabriek. En die bieden we nu aan met 40% korting en de montage voor slechts €1. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. Jij shopt het. Jouw vloerkleed. Nu bij Quantum. 15% voordeel op alle vloerkleden. Quantum, daar woon je beter van. Op de een of andere manier lukt het dus wel om uit zo'n groot verlies iets moois te kunnen betekenen voor iemand anders. Wacht niet om te vieren, wacht niet om te vechten. Voor alles wat je waard is, voor je het weet is het voorbij. Want alles, ja alles, is... Laten we wat meer naar elkaar omkijken. KRO en CRV. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Stemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. Een topambtenaar van Binnenlandse Zaken heeft dit jaar ruim €40.000 gekregen voor zijn werk op Curaçao, terwijl hij feitelijk in Nederland woonde. Dat blijkt uit antwoorden van het ministerie op vragen van de NOS. Het gaat om Henk Brons, die Nederland enkele jaren vertegenwoordigde op Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Vorig jaar kreeg hij een nieuwe functie, waarvoor hij terugverhuisde naar Nederland. Sindsdien is hij maar 18 dagen op Curaçao geweest. De hoogste ambtenaar op Binnenlandse Zaken gaf toestemming voor de nettovergoeding en dat was in strijd met de richtlijnen. Lijsttrekker van de PvdA bij de Eerste Kamerverkiezingen wordt Meili Vos. De leden verkozen haar boven Ruud Kolen, Esther Mirjam Sent en Jeroen Recour. Volgens Vos brengt de PvdA een positief links alternatief voor het kille marktdenken. Ze benadrukt dat haar partij in de Eerste Kamer tegen wetten zal stemmen die in strijd zijn met sociaal-democratische idealen. Vos is nu vicevoorzitter van vakbond AVV, die veel flexwerkers en freelancers onder haar leden heeft.
Premier Rutte gaat echt geen Europese topfunctie accepteren. In het NPO-radioprogramma 1 op 1 zei hij stellig dat hij in Den Haag blijft en niet naar Brussel gaat. Hij zegt dat hij zijn klus in Nederland wil afmaken. Rutte gaat ervan uit dat dit kabinet de rit uitzit en dat hij dit tot 2021 zal blijven doen. Hij denkt als premier genoeg voor Nederland te kunnen betekenen in Europa. Voor- en tegenstanders van Zwarte Piet hebben in Leeuwarden met elkaar gesproken. Enkele blokkeervriezen hadden gisteravond een gesprek met onder andere Jerry Afrije, de voorman van de beweging Kick-Out Zwarte Piet. De vertegenwoordigers van de twee groepen staan in de media steeds als kempanen tegenover elkaar, maar ze voerden gisteren een ontspannen gesprek. De initiatiefnemer van het gesprek zegt in de Leeuwarden Courant dat het tijd werd om met elkaar te praten in plaats van over elkaar te praten. Het weer nog op veel plaatsen is het zonnig vanmiddag bij een graad of 11. Lokaal komt nog wel wat mist of lage bewolking voor. Daar is het ook flink kouder. Vannacht gaat het licht vriezen met lokale minima tot -4. In het weekend ook vrij veel zon en rond de 9 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is het 12 uur van Noorderwind Live. Met Johannes de Boom zullen we praten met muzikale optredens. Onder andere van Jack Bottleneck. De gitaar van Shaky Sam had er hier. En dan zullen ik nog een nummer op spelen. Marcel Smet is hier in de studio. Hij zal optreden. En Del Toro's. Zij zullen acte de présence gaan. Graag gedaan, Alex. Beleef de snelste teamsport ter wereld. IJshockey in de Tialf Arena. Een spetterend en sportief uitje met je vrienden, familie of kinderen. Op zaterdag 17 november de Unis Flyers versus IJshockey Den Haag. De wedstrijd begint om 8 uur. Toegangskaarten kun je bestellen via unisflyers.nl. Optrekken en afremmen met één pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Snijn in Bureau de Vries. Ik denk dat we in de toekomst meer plantaardig moeten gaan leven. Takkomstdremen uit Friesland. Ik wil graag dat er niet zoveel gepest wordt. Dat Friesland aanzien wordt als circulaire economie. Geen wereldoorlogen meer. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Minder plastic en meer oranje koek. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Zaterdag is deals maken. Jij haalt je dochter van voetbal, hij doet de weekendboodschappen. Jij plakt de fietsband van je zoon, hij loopt met de hond. En met Skoda is het nu ook goed dealen. Dankzij de eindejaarsdeals. Jij rijdt voor het einde van het jaar een gloednieuwe Skoda. De dealer rekent een extra scherpe eindejaarsprijs. Zoals de Karoq, een complete SUV vanaf slechts €199 bijtelling per maand. Kijk nu voor alle eindejaarsdeals op skoda.nl. Skoda, simply clever. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live.
Welkom bij het tweede uur van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als is mij Marcel Smit, Jack Bottleneck en de Del Toro's. En verderop nog Dennis en de Rukkers zullen optreden. We praten met Johannes de Boom. Ik ben nog wat neigerin van Justen. Mijn stem is er nog. Slayer, laatste keer. Nederland, Zwolle. Het weer op zijn ijzerhals. Dus onguur, te heat, te lood, te volle galm, te rauw. En dus weer het Slayer. Is toch Slayer wel jongen happy? Nee, nog nooit. Nee. Best te laat. Ja, ik denk het al. Ja. Dat kan nog even, een graspopje nog. Ja, juist. Ja. Ik denk dat ik te droog ga. Toch de volle blues, man? Ja, nee, dat net. Nee, ik ben van alles wel wat thuis en zo. Het is maar kijk waar je voor in de stemming bent op dat moment. Hè. Dat bepaalt vaak wel je muziekkeuze dan. Hè. Dus ik ben wel een beetje breed aanlijn. Blues en rock en alles wel wat. Weer rauw juist er, hè? Ja, toch. Ik ga hier in IJssel halen weg. Dat klonk nergens nee. Nee, maar ik denk bij 30 is Slayer en je hoort hem op, maar je tijd aan. Ja, dat hindert niks. Ja, dat kent ik. Dat jij erbij. Ja, toch? Ja, zeker. Ja. Mooi, Mark Ellis, het muziekcafé. We kennen onmogelijk de hele agenda doen, maar daar staat nogal wat op stapel, jongen. Ja, een mooi druk programma. En dat is aardig goed komt tot en met februari. En ik ben alweer aan het plannen tot en met april. Ja. Dit weekend hebben we niks, dan ben ik vrij. Dus dan, ik was lekker. En dan kijk ik naar bier. Kun je hier even komen? Ja, ik ga even nog bier inkopen dan in België. Dus. Ja, dat is ook leuk. Ja, en andere weekend dan beginnen we Vreeds, hebben we een heel weekend muziek. Vreeds is en Snijs. Dan hebben we de Vreeds Little Boogie Boy. Dat is de begeleidingsband van John Primer, een Amerikaan. En die speelt in Soetermeer zaterdag. Dat zoek ik even heen. De zaterdag hebben we de Troepers. En er komt een voorprogramma voor van een Tin Lizzy Band. Een najaachtige Tin Lizzy Band. Jullie in Friesland toch? Ja, hier in Friesland, ja. En uit Tienjawij. En die komen bij u spelen in het voorprogramma. Daar gaan ze om vragen dat ze erbij komen. Zo. En dan hebben we de snijs, hebben we de Kentucky Grasshoppers. Dat is echt de oude country. Wat Griet Wiesmik zei van mijn Bobby Bear en dat soort dingen. Alweer. Echt de oude shit. Het is mooi op snijden midden weer lekker genieten. Ja, Lazy Sunday. Dus zeg je een mooi trouw. Ja, Ralf de Jong had ik in de studio hier nog Barrelhouse Takemier. Prachtig mooi. Die komen op tournee met 44 hier bestaan. Ongelooflijk, hè? Ja, dat is... En dan heeft er voor u zeker nog wel hoop, heb je? Ja, zeker. Ja, dan komen we zullen de band beginnen maar. Ja, steeds, ja. Slayer. We kunnen wel Slayer coverbands meer. Ja, dat zou ik kennen, ja. Ik kijk gewoon maar op. Ik ga Battlehouse die komt, maar ik ga 9 december ga ik een heel leuk setje op Snijden Media. Dat is Oscar Benton Blues Band. Je had je gewoon Oscar Benton. Ja, dat zei dat. Hè? Dat is een man is dik zantig. Ja, fantastisch. Maar die stem is nou geweldig. Ja. En die wordt begeleid bij de jongens van Battlehouse, de Laporte broers. En dat is dus 9 december op Snijden Media. Ja, daar zoek ik echt heel bord naar uit, want dat is gewoon een hele bijzondere samenstelling. Gewoon met gaan, heeft verdwaald samen. Ja, hè? Ja. Ik ben hem kwijt hier. Het is bij ons net zo groot. Ik vind hem altijd waar. Hartstikke mooi, man. Goed, jongen, happy. Mark Kelly's, en er is vast een site, Facebookpagina met alles qua data wel opsteert. Maar je bent lekker los en we blijven het volgen met dit programma. Ja, zeker. Bedankt. En Facebook en Mark Kelly's muziekcafé.eu. Daar houden we dat een beetje in de gaten. Dan staat het hele programma wel op. Er is aan onderwijs. We zijn er met Ierpenen. Het verhaal van Jos Hartenveld, muziek. Onderdeel van de muziekfamilie in Friesland. Ja, even zwieren 10. Daar zit ik heen. Ja, ik zit er even heen om te worden dat. Grafenis. Ben je eigenlijk wel. Jos is gewoon een vriend van de café, zeg maar. Zo vaak had de buurt optreden. En dat is een hele speciale jongen. Dus daar ben je even heen. Ja, daar zijn minder leuke dingen weer. Maar ja, je moet er wel even heen. Ja, dat ik beleven. Ja. En ik bij dit programma. Dank u wel. Ja, doe ik. Happy weer dat van Mark Kelly's, het muziekcafé. Asis dus, bijzonder optredens hier in de studio. Maar eerst weer naar de Del Toro's. Vanavond Leeuwarden, hè? Ja. Leeuwarden. Daar staan we in scooters. Ja. Alleen of met anderen? Met Blad on Blad en Timber. Oké. Dus, ja. Rock'n'roll. Ja. En morgen Eldorado Festival in Eindhoven. Dus het is lekker druk zo. Ja. Wat zijn de plannen voor volgend jaar? Volgend jaar, dat... Doe je niet aan planning? Nee, niet echt. Nou, een beetje wel, maar dat zien we later wel. We hebben nu vooral de tour voor onze nieuwe platenpromotie. 10 Stories High. De 3 nummers die je hier hoort, die komen daar vanaf. Dus we zitten volop in die tour. Volledig plaat? Ja. Lang mee bezig geweest? Ja, we zijn er wel een poosje mee bezig geweest, ja. Waar zit bij jullie de crux? Het geluid, de sound of toch het schrijven van de nummers? Ja, de basis zit natuurlijk een beetje in de surf sound. En, wel lekker trouwens, hè? Ja, zeker weten. En we houden alle 3 ook wel van een beetje hard rock en desert rock, zoals ze dat dan noemen. Dus van alles zit erin. Is dat een specifiek publiek nog steeds? Dat hele surf soundje? Of hoe zit het? Het is net zo met de blues en de jazz. Het is altijd ups en downs, hè? Met qua populariteit heb ik het idee. Ja, het is een beetje een niche, maar het heeft wel een vrij vaste kern die eigenlijk overal naartoe komen en ook een hoop kopen. Dus dat is wel fijn in de surfrock. Ja.
Ga je straks andere jasjes aan doen met Dennis of niet? Of blijf je in de... Dat toch Serieus? Oh, ik gok maar wat. Ja, goed gegokt. Goed, ja, we krijgen een metamorfose. Ja, god, dat klinkt op de 5 uur show en koffietijd. Hou maar op. We krijgen hier nummer. Albumutus Del Toros. Ben wel te vinden op internet op alle mogelijke manieren. Maar ik ben blij dat ze live hier binnen. Jong in scooters, dus mijn aantal horen mensen. Maar nou, mij welk nummer? Wij spelen Loose Lips. Live in Orwin!
Heerlijk, surfmuziek. Del Toro's jong dus in scooters. Na je plaat is uit. Informatie te worden vinden op het internet. En straks gaan ze heel snel naar de kleedkamer. Dan komen er hele horen heren weer om. En dan zullen ze met Dikke Dennis hier spelen. Maar in ieder geval even Del Toro's dus. Informatie wel op Facebook, sites, van alles wat er. Ja, daar is het allemaal te vinden. Ja. Vond het fantastisch jullie waren. Te gekke band, dankjewel. Dankjewel. Dat vind ik mooi, man. Tot straks, oké. Goed, we gaan naar Jack Bottleneck. Het bijzondere verhaal van een gitaar en een bluesartiest uit Friesland, Shaky Sam. En natuurlijk Jack zelf. Maar eerst even naar het boek Boom. De wonderbaarlijke reis van een rock'n'roll reus. Alexandra Vierkant. Jij bent de schrijfster. Ja, welkom. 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 Ja. Kende je Hannes al? Of kwam de uitgever erbij en zei van... ik heb iemand gevonden, daar moet je gewoon een boek over schrijven? Nee, ik kende hem al. Ik was merchandiser bij de Shavers. Ik deed de t-shirts en de cd'tjes verkopen. Dus ja, zodoende kwamen we op het idee op een gegeven moment om... toen was hij gestopt met de Shavers en toen was een wild idee zomaar van... zal ik je biografie gaan schrijven? Toen hebben we het gedaan. Dacht ik een jaartje over deed. Ik heb er uiteindelijk 3 jaar over gedaan. Dus dat viel toch een beetje tegen. Ja. Waarom? Omdat het verhaal uitgebreider werd dan verwacht? Nou ja, dat vooral. Hij had een zolder vol met knipsels. En dat had ik al niet verwacht. En het is allemaal voor het internettijdperk. Dus ik moest echt flink graven en flink factchecken. Echt huiswerk doen dus? Echt super huiswerk doen, ja, klopt. Je kent hem dus wel, wat dat betreft. Maar ik kan me voorstellen dat je met zo'n boek bezig bent... en je duikt in iemands leven. Dat je ook achter verhalen komt en denkt... hè, is dat Johannes? Ja, dat wel. Dat klopt. Maar aan de andere kant ook weer niet. Want ik weet wat zo'n flamboyante figuur het is. Dus ik was zelden verbaasd. Maar toch wel dat je dacht van... na het einde van het boek dacht ik... Toen ik alles teruglees en vooral ook bijvoorbeeld zo'n operatielijst van 1,5 A4'tje... dat je denkt... Wow, waar haal je het vandaan? Waar krijg je al die positiviteit en die energie vandaan? Ongelooflijk. Ja. Daar moet je een enorme drive voor hebben. Ja. Hoe zou jij Johannes willen omschrijven? Naar de buitenwereld doek, stoer, tattoos, rock'n'roll. Nou, vooral positief. Positief iemand. Altijd energie, ook al heeft hij het niet, maar hij maakt het. Hij zorgt ook altijd dat je goed voelt en dat je fijn voelt. Het is geen ruziemaker. En juist gewoon positief in de mensen. Ja, dat vind ik heel mooi. Daar hou ik heel erg van. Heb je het alleen geschreven of heb je het eigenlijk samen met hem geschreven? Nee, ik heb het alleen geschreven, dat wel. Ja. En ik heb... Kom hier met die knipsels en ik rap hem er wel mee. Dat, en ik heb natuurlijk zijn hele schil eromheen allemaal geïnterviewd. Zijn vrouw, kinderen en de hele tattoo-wereld eromheen. En de hele rock'n'roll-wereld eromheen. Dus ja, superleuk. Heel mooi avontuur was het. Echt heel leuk. En natuurlijk een Fries tintje door de voorkant van Wietse. Wietse Sterk. Daar ben ik best trots op. Dat heeft hij heel mooi gedaan. Ja. Die is hier en daar praten we straks ik met jou nog over het boek. En met Johannes die hier onwijzig is. Ik ga weer naar de volgende gast. En dat is Jack Bottleneck. Maarten Sprutsen. Dat Jack, hoe is het? Ah jongen, ja best. Mooi jongen, is druk denk ik net. Ja, je hoort al. Jullie die weer uit in patroontjes, hè? Ja, ik kan die eigenlijk al afbellen, hè. Maar, dat accepteer ik dan net, hè? Het is bekend als slavendrijver, hè. Ja. Dat lukt aardig. Ja, ik kan een mooi tattoo krijgen van een week en maakt iemand op de oren koet, hoor. Ja, valt me een meter in je sleer ondersteert. Dat komt nou wel. Zeg er maar nee, vregen. Goed jongen. Hey, die gitaar van die. Ja, nou net van mij. Nou, vertel. Ik ga in Bruiklijn, Jan Vlietstraat, zit direct de broer van Simon zit direct. Jan, maar je wil even komen uit de wol. Ja. Dat is wel heel mooi vinden. Ja. Dat, want zo je hongerjaren bij Jan thuis, er gebeurt niks mee. En Jan en ik drinken wel eens een pilsje, wie kan wel goed. Ga je dan praten over Shaky Sam, over zijn broer of net? In de regel komt gewoon praten voorbij, maar wie hek wel gewoon even moppen tappen onder een biertje. Ja, het is net dat het alleen nog maar zo je hong daar leren, dan zei Jan, wees wat, dan krijg je van mij een bruiklijn. Het bleef Jan sint, maar ik speel je erop, ik had thuis te lezen. En dit is de holy grail van mij. Als je een oor uitlezen mag, wat Shaky Sam is? De grootste bluesartiest van Nederland sowieso, en vooral uit die jaren. En vooral in die tijd, die man was sowieso verschrikkelijk goed in het Engels. Nou, toen was er nog geen YouTube. En die had Giel naar Amerika te spelen. En dat weer de man. En daar ben ik als baasje van hier, zoals we tollen, gitaargek trouwen. Heel vooral de slide vind ik mooi. En dat begon met het dubbelalbum van hem, Dedicated to the Blues. En dat is toevallig op deze gitaar. Dus meer kan ik net bereiken. Als ik wil naar Graceland gaan, maar dan zit er altijd een 10 meter verhaal zijn gitaar. Er zit nog een lint en beveiligers. En ik ga hem gewoon nice mee op een bank. Op het scoort. Maar dat net alleen. Als je een harpenhakje, zien riem, zelfs de visitekaartjes nog. Misschien wel leuk om even zien te lezen. Een origineel visitekaartje van Shaky. Jon, ik ga even snel de data, want ik kan Jack het spul even pakken. Ja. Mooi dat er een best trouwens. Ja, dank u wel. Wat voor broer wie het?
Nou, ik heb toen in documentaire gezegd, we krijgen een bar. Ja, hè? Hij hem aan de kop trok en liep je achteruit. En trok je met de sleutel liep je vooruit. Hij was eigen zin. Dwarsbongel? Het was een dwarsbongel, ja. Maar dat hindert niks, dat mag toch? Ja. Maar hij had natuurlijk ook wat een mindere periode gehad. En misschien dat hij daarom in die blues beland is, dat krijg je vaak. Kip en wat ei misschien, hè? Waarschijnlijk wel, ja. Het is een keuze die je maakt en voor mij had hij dat heel goed heen. Ja, hij werd nog steeds roemd eigenlijk in heel Nederland en in Friesland als Shaky Sam. Hier staat voor trots trouwens als jonge jongens. Van, dit is een talent, zegt u dat als broer ik bij hem? Nou, zie, ik was 6 jaar jonger dan hem en ik had het altijd zien als een talent. En ik heb van alles met hem met gekregen, gitaar en weet ik veel. Maar ik kon niet eens nooit uit een triangel halen. En hij deed het naadloos. Ja. Zonder muziek, zonder wat er ook maar te kennen. Het was gewoon het gevoel wat in de gitaar lag. En dat zei Jack ook heel goed altijd. In die oude rotgitaar, daar zat het mooiste geluid in het duurste Gibson. Ja, mooi hè? Ja, ik vond het prachtig. Hoe vies het dat hij wordt nog steeds eerd? Er zijn documentaires horen maken. Toevallig, en daar praten we straks nog even mee. Bijvoorbeeld Tattoo jongens erin toe Beckema. Die had bijvoorbeeld de hele verzameling. Jack Bottleneck hier, een muzikant, komt er miljoen zetten. Dus Shaky leeft nog, die broer, Simon. Ja, we hebben elk jaar nog wel een bijeenkomst met een aantal liefhebbers en dergelijke. En ja, overal dat je komt, dan ja, eigenlijk in de blueswereld, iedereen kent hem wel. Ja. En het mooiste voorbeeld er is van natuurlijk dat we een keer in Amsterdam waren. Speelde in het voorprogramma van een heel groot Amerikaans bluesfestival. Er stond Blind Willie Davis stond achter mij in een collision. En die zei, dat was Simon Speulen. Who is that fucking negro who's playing there? Yeah. Nou, dat was wel apart. Dat vond ik wel een heel groot compliment. Dus de soul als bluesartiest, laat ik het zo stellen. Maar ook de stem en ook de uitspraak. Ja. Hele grote, dat ken ik nog, maar... Ja, dat had hij vast niet bedoeld. Nagler, hast du visitekaartje, jongen? Ik lees het even voor en leg het even zien. Shaky Sam Bluesband. En dan de gitaar en bottleneck gitaar, mondharmonica, zang. En daar komt er bluesicus, diverse stijlen, zowel solo als groepsact bluesband. En dan Westerweg 15 en dan pascodes en Dwarp. Maar het mooie is, ze hier nog maar 3 telefoon, 3 cijfers in telefoon. Mooi nog. Ja, dat is echt wel cool. Mooi is het haast en mooi dat de Shaky Sam eerst. Hier is een bepaalde favoriete nummers of vond je het wel mooi? Dus bij Broem. Ja? Dat is het nummer, ja. En een van de favorieten bij Jack, hè? Ja, maar ja, hij had nog een ander mooi nummer en dat is ook van toepassing, Too Early to My Grave. En dat was wat jammer. Dat is wel een beetje het verhaal. Dank u wel, Jan. Dank u wel, Jack Alvast, want ik is spelen op de gitaar. Ik ben er nog net hoor, want ik moet al even uitlezen. Hier is krekpijl en boog. Hier is die het helemaal krom. De hele zijkant leidt dit aan. Dus ik kan er eigenlijk geen akkoorden op spelen. Dus ik kan nou een nummer uitzetten waar ik puur op sliden kan. Maar ik kan van tevoren nog wel even van Jan, het begintje van Das mijn broer even voorbeuken. Dat kan ik nog wel even doen. De studio is voorbij. Jack Bottleneck plays Shaky Sam. Steekje, dat is mijn bron. Ik kijk daar net. Rock me, baby. You rock me, baby. Rock me all night long. Rock me, baby. Rock me all night long. I want you to rock and roll me, honey, like my back ain't got no bone. Yeah, roll me, baby. Roll me like a wagon wheel. Roll me, baby.
I want you to rock and roll me, honey, like my back ain't got no bone. Yeah, rock me, baby. Rock me all night long. Rock me, baby. Rock me all night long. I want you to rock and roll me, honey, like my back ain't got no bone. En volle meer kan ik het naar uithalen. Nou. Nou, dat meer dan ik het kwijt, Jack. Maar ik ben met meerdere gitarenbouwers aan het onderhandelen. Maar ik wilde net elke gekke blaas letten. Maar zo, dit is dus in 81 gebeurd. Hè, vlak voordat er het leven liet, zeg maar. En zoals toen zijn barst voor het direct repareren, dan is dat in een regel nog aardig te doen. Maar het had nu sinds 81 is dat al settelen. Hè? Dus dat is heel moeilijk om dat weer in het originele model te. Ja, maar ik heb hem toch wel even uiteindelijk mee verknoeien dus. Ja, maar dit moet eigenlijk een maken worden en dan hoop ik ook een wat goed bespielen kan. Maar het koel gaat mij er nooit uit. Hè? Deze punt 22 in. Zie je dat? Daar uitgaan. Er zit wat legende omheen, net in weten wie hier heet, maar ze willen wel eens beweren dat er wat mijn vriendin van drummer bij hier. Ja. En dat de drummer dat net zo leuk vond. Maar als het weer is, weten we net. Maar ja, dat zijn mooie legendes die het ontstaan. Mooi hoor, prachtig. Bijzonder dat zijn broer Jan zei, speel je er maar op. Ja. Maar het mooiste is nou dat er zei van... kom maar even daal, Jack, dan door we een pilsje, want dan kom ik al eens een dubbeltje komen. Dat is de blues, isn't it? Wie zitten we ook ouwe zeggen. Waar speelt het Jong? Jong had een privéfeest, wel in een mooi bedrijf trouwens. Het Skaatscafé, het houdt in Heerenveen. En mooist die hebben we heel teert bij Hoes, Berdaard. Dat vind ik de eng altijd. Ja. En nou ja, even niet, om je weer op te komen. De 25e is die hebben in een kleine beurs in Friendship. En daar ga ik deze gitaar even in één keer live broeken. En dan komt er eerst op een statiefje in een vitrinekastje en dat wordt in Heiligdom. En die riem die wordt van mij nijmaken, die man wie je krijgt, hè, Albert Jeensma. Ja. Je van de 50 jaar bij maken, Alice vanzelf. Zo, en die had een leerbewerkingsbedrijf, de kleine as. Ja, nee hoor. En die zal dit van mij kopiëren en dan komt die ook in de vitrine. En alleen nog op speciale gelegenheden, waar ik zelf even speel je af mijn opnames. We drinken er niet op. Ja, 12, 23 wel. Jack, bedankt jongen. Speel het oerl te zien in de provincie. Wij zijn er ook nog even, oorlogen lang, maar eerst het nice. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Je mag al wat stadiger rieden, hè? Er wordt aan het dik werken. Ja, ik zeg het. Kort als die snelheid oppast! Minor veilig bij het werk onder dik. Sjog op samenwegwerken.nl. Ik zie wat jij niet ziet. Een gecontroleerde kilometerstand. Autotrack checkt wat jou misschien niet opvalt bij de aanschaf van een auto. We checken hem van de eerste eigenaar tot de laatste keuring. Inclusief een volledig gratis Carfax-rapport. Op zoek naar een auto? Check. Autotrack. Zaterdag is deals maken. Jij haalt je dochter van voetbal. Hij doet de weekendboodschappen. Jij plakt de fietsband van je zoon. Hij loopt met de hond. En met Skoda is het nu ook goed dealen. Dankzij de eindejaarsdeals. Jij rijdt voor het einde van het jaar een gloednieuwe Skoda. De dealer rekent een extra scherpe eindejaarsprijs. Zoals de Karoq, een complete SUV vanaf slechts €199 bijtelling per maand. Kijk nu voor alle eindejaarsdeals op skoda.nl. Skoda, simply clever.
Het lekkerste lekkers voor de feestdagen? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Feit. Een giraf weegt gemiddeld 1000 kilo en kan een lengte bereiken van 6 meter. Mocht je een giraf moeten vervoeren, de nieuwe Opel Combo heeft een laadvermogen tot 1000 kilo en is leefbaar met een dakklep. Dat is ook handig met stijgerbuizen of ladders. De nieuwe Opel Combo. De feiten spreken voor zich. Check alle feiten op opel.nl. De nummer 1 in babyvoordeel gaat helemaal los met luiers. Nu stapelkorting op alle Kruidvat midpakken luiers en luierbroekjes. Bijvoorbeeld 4 pakken, nu maar €20. Stapel te gek hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nieuwe combo, nieuwe actie. De bestelwagen besteldagen bij Opel. Bestel nu je nieuwe combo Vivaro of Movano en krijg gratis upgrades tot €5.500. De Frieske Opel-dealers Dynam, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Azes dus terug met Noorderwiel Live met een heel soort muzikale gasten. En Johannes de Boom dus met het mooie verhaal en simboek. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Afke Boven. De demonstratie van Kick-Out Zwarte Piet, KOZP is dat, in Ljouwt is sneun bij het Saailoon. Dat had de gemeente besletten. Tjenoer het gerechtshof is er een plakje reserveren voor de demonstranten. Burgemeester Vetkronen. Nou ja, allereerst, we gaan gewoon het kinderfeest staat voor. Dus het is gewoon een normale intocht met normale optocht en alles erbij. En ergens langs de route zal er een hele kleine demonstratie plaatsvinden van niet meer dan 20 mensen. En dat zal in de buurt van het Saailand zijn, Wilhelminaplein. Dus bij de Prinsentuin enzovoorts is het prima en de rest van de stad is ook veilig. Joyce Beukema had de demonstratie onvregen uitnamen van Kick-Out Zwarte Piet. Ze is net al heel tevreden, want liever hier ze midden in de Prinsentuin stingen. Maar dat is nevens Kronen net mogelijk in verband met de veiligers. Op het Saailoon kunnen de KOZP'ers vol in een speciaal vak staan met loedsversterking. De Ljouter die Joet terjochten stier voor het ombrengen van Ursel Sprot verliezen hier oktober had 8 jaar cel met TBS kregen. Dat wie ek de eerst van het Iepenbier ministerie. De 39-jarige man is veroordeeld voor deerslag, moord kon net bewijst worden. De 34-jarige Sprot waard op 11 oktober 2000 zandje deerstutsen op het Jacobijnerkerkhof in Ljout. De veroordeelde had heel tijd ontkend dat er het dien had, maar hij zou toch verskate tjoegen wezen. Er camerabeelden wiezen in de richting van de man. De Ljouter had een antipersoonlijkheidsstoornis. Nevens zaakkundigen is de kans groot dat hij weer de fout in gaat, omdat hij gauw agressief wordt. Daarom leidt de rechtbank hem ook TBS op. In het eerste Riekse Keindorf doen zo'n 160 boeren mee aan een programma voor opslag van CO2 in Gewaaksen. De provincie Friesland had van de morgen in Keindorf een intentie overeenkomst tekenen met de eerste Riekse regio op het merk van CO2-opslag. Deputaire Michiel Schrier hoort het belang van die intentieverklaring. Nou, dit betekent dat we hier toch heel veel kennis hebben opgedaan en heel veel projecten hebben gezien die er aan bij kunnen dragen dat de CO2 wordt opgeslagen in de bodem. En ik denk dat dat wel een van de grote thema's is van dit moment. De politie had van de morgen nog 2 extra verdachten aangehouden in de zaak van de oerval op een pizzacourier. Dat badde in de nacht van Tiesday op Woensday in Wergeer. De nieuwe verdachten binnen 2 Franschiters van 19 en 21 jaar. De politie had jeder ekkel 2 Franschiters van 16 en 17 hier aangehouden. De oervallers bedriegen de courier met 2 vuurwapens doet hij in Wergeer wat bezwaar wordt. Het duo naaide uit mij het jild en de auto van de courier, maar de politie kon gauw de achtervolging inzetten. De verdachten rieden haar zelfs klem op de Ljouterstraatweg op het Jereveen. Daarna bezochten ze rende wei uit te naaien. Na het lossen van waarschuwingskatten trok de politie kon ze dags aanhouden worden. De Franschiters zitten vast voor verder onderzoek. En dan krijg je nog het waarbericht van de middenzinnen en zo'n ont 9 graden. De wind is zwak onmatig en komt uit het eersten. Joen en vannacht helder waar en dat betekent dat het kwik zakkert naar een graad of 2. Onder de groen kan het een beetje vriezen. Morgen weer zinneschien waar mij oerdijtemperaturen om de zo'n graden heen. De wind is matig en komt uit het eersten. Daardoor viel het wolkenouder aan. Goed inpakken dus. Snijden eerst wel wat zinnen, maar stadig gewoon meer bewolking. Oerdij wat zo'n graden. En dit weer het wichtigste nieuws van nu. Meer nieuws via op uw site of de Omroep app. En dan, de Noorderwienmidje is nog lang net klaar. Dus dadelijk weer gauw naar Willem.
Kun je een cv-ketel wel vervangen door een warmtepomp? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Occasions in alle kleuren van de regenboog zonder je blauw te ergeren? Dat is via BOVAG.nl. De betrouwbare occasions site van BOVAG. Via BOVAG.nl. Zeker weten. Optrekken en afremmen met één pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren? Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Hey gezelligheidsdier, nu het weer vroeg donker wordt, kruip je lekker op de bank met een grote kop koffie, thee of choco. Bij Xenos krijg je nu 2+1 gratis op alle mokken. Laat die winter maar komen. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Jij shopt het, jouw vloerkleed. Nu bij Quantum. 15% voordeel op alle vloerkleden. Quantum, daar woon je beter van. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein. Dus Joert, mij toch wel een centrale rol voor het boek. Dat ook gaat over Johannes de Boom. Boom hiet het boek. Illustraties van Wietse Sterk, daar praten we straks nog even mee. Eerst meneer Johannes Boom, hoe zit het nou met die Frieske roots eigenlijk? Want maakt hij een echte naam wel neer? Of was toch die een artiestennaam wat we horen? Hans Boomsma. Hans Boomsma. Hans Boomsma. Geboren en getogen in Belsum. Belsum, ja. Ja, en mijn huid ging naar de Hoogovens. En moest een jaar op een huis wachten. En in 1959 kon hij mem en zijn BN hoe brengen letter kennen, ja. Hoe was het als ik weer over laten komen, weet je wel. Dus ja, zo gebeurde dat gewoon. En dat was in 1959. Ja. Maar ja, weet je, je gaat mee. Ik vroeg mezelf niks af als kind. Ik ging gewoon mee met Hoyt en Mem. Waar er tussen Fries praat trouwens? Ja, altijd. Nee, maar dat is het nou, redelijk beheerst. Dat is best raar, want ik heb een jongere broer, een oudere broer. Zodra die de drempel over waren, ook in Beverwijk, spraken ze Fries. Ik ben de enige die dit nooit gedaan heeft. Dat is best raar. Maar weet je, waar mijn hoed ligt, daar ben ik. Snap je dat? Ja. Wat ik nu zeg, ja. Dus pak de omgeving best, pak het op. Zoeken ze het misschien wel op zelfs. En alle meisjes die ik mee naar huis nam, dat waren van de Hollandse afkomst. Wat heb je die... Moet je ook een beetje Nederlands praten? Ja, natuurlijk. Die moesten toch verstaan. Ja, je bent een beetje exotisch dan natuurlijk. Hè? Ja, maar dat deden we fluisteren. Ja, hè? Ja. Hey, iedereen heeft het, Johannes de Boom, die zegt, turbulent leven. Maar Jos dat zelf, ik zag. Nou, gedeeld. En zeker in bepaalde periode was het absoluut zo. Ja, seks, drugs en rock'n'roll? Nou, drugs, tenzij je spacecake en wiet drugs noemt. Dat gebruikte ik wel. En ook sowieso op maandag was altijd Spaceculaasdag. Ik had een student in Utrecht, die bakte dat voor mij. En om de zoveel tijd kwam er dan echt een mooie plak weer in de brievenbus vallen. En op maandag was ik altijd aan het spacen, zeg maar. Nou, maar de alcohol die heeft met name er nogal in gehakt. En zeker in 2009... Ja,
Toen had ik ook in mijn hoofd al voortdurend van die dingen, jong, oppassen nu. Maar nu bijna zit je erin. En toen ben ik ook 12 keer met mijn scootmobiel omgetuimeld. Dus, en dat moet altijd iets gebeuren, dat je je verstand weer gaat gebruiken. En dat gebeurde op de Schermerweg in Alkmaar. Toen midden in de nacht vond een taxichauffeur me met een bloedende kop naast mijn scootmobiel. En hij moest er hard voor remmen, anders had hij eroverheen gegaan. Nou ja, de ambulance erbij, politie erbij. Rijverbod met je scootmobiel, een rijverbod. Dat vind ik toch wel weer uniek. Maar ook een klik in mijn hoofd van zo is het wel goed, jongen. Ja, het is wel mooi geweest. Ja, en als een reactie heb ik toen een jaar niet gedronken. Okay. En toen was ik op een bruiloft en toen dacht ik, hoe smaakte dat eigenlijk weer? En heb ik wijn, berenburger, whisky, jenever. Eigenlijk begon ik gelijk weer. En wat kwam er als lekkerst uit? De jenever is me bijgebleven. Goed zo. Ja. Snetser jenever. Ja, man, heerlijk. Kom straks bij die waarom, Johannes de Boom. Dan ga ik naar een man, ik leef maar even vregen. Marcel Smit. Seks, drugs, rock'n'roll, hoe zit het met die? Berenburg. Berenburg? Ja, daar werkt het alles mee. Ja, hè? Ja, absoluut, ja. Mooi kerel, hè, Johannes? Ja, zeker, ja. Ja, ik had die poster die Wietse van de Makker had, die is ik fenomenaal. Dat weet je, voor het Jailbreak Festival. Daar had er heel mooi sprutsen. Dus de week ik vond fantastisch. Mooie figuur uit de muziekwereld, hè? Ja. Het levert prachtig verhaal op. We beginnen Jack even, met Shaky Sam. Ja. Ja, en ik ben nog wat bezig met de onbekendere dingen uit de muziekwereld. Met wat oorzettingen in het Fries en dat soort zaken. Welke is dit spelen, Fries? Nou, dat is een oorzetting van een vrij onbekende Amerikaan. Die jongen die heet David Lunning. Ik had het oorzetten voor Frisicana alvast. Dat gaat 9 januari is het in première. Maar het is zo leuk dat ik denk dat ik het op mijn album zetten ga. Het waren er dus met een nieuw album? Ja. Oh jee, krijg je druk. Ja, Blauwers, ik ben Douwstra bezig, Doe bezig. Ja, ik hoop. Geen planning, denk ik? Nou, nog wat concreter. Ik ga nog de vestjes die ik erop heb, dat is nou al hier helder. Ja. De arrangementen zijn nog net helemaal helder, dat mag ik nog wel gaan. Maar ik hoop toch, ja, het jaar hier, in ieder geval voor december, misschien na december. Maar ik denk wel ergens in de winter Sabisa van oren hier. Ik zet de stoel vast klaar van hem. Maar ik wil al die prachtige Friese artiesten hier hebben, met al die nieuwe albums die ze mij steeds beloven en maar net komt. Ik hoor die eraan. Marcel Smit, live in Noorderwien. Deze is voor Johannes, Berenburg. Wie vroeg je hier, ik vaak succes. Achterover duurde les, ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier, maar ik stier alleen. Keer op keer, en naar steen, dat wil ik nog net meer. Oh, Berenburg, bloem me trouw, na een slok van die, vergeet ik elke vrouw. Het begon bedierd, mijn zwarte geld, die dacht alleen ohne zelfs. Maar geert je haken, ik bezocht, de hier na één keer al haar nocht. Ali voor mij fiesta drok, één ding wie wist, ik voel geen levensloop. Oh, Berenburg, bloem me trouw, na een slok van die, vergeet ik elke vrouw. Mijn Duitse krieg haar mem erbij. En dat is zelfs de neet voor mij. Nienke hier neer mijn muziek. Sjoukje mist de romantiek. Wie ik de deksel, wie doet die pot? Die een ding wie wist, ze maken me kapot. Oh, Berenburg, bloem me trouw, na een slok van die. Viert ik elke vrouw. Ja! In het redenlucht, hakkers leefde kocht, maar als alles mij kreeg ik die nog. Op Tinder kwam ik lutskhet zien, een van de app, ja, dagste min. Dat wie op mijn centen uit, één ding wie wist, voor mij neer waren het uit. Oh, Berenburg, bloem me trouw, na een slok van die, viert ik elke vrouw. Maar die vrouw lier
lieten me zo zien dat ik er eigenlijk best zonder ken. Ik fluit je nou de hele dag, dus ik thuis maar een slokje krijg. Ja, ik stil en keer op keer en een steen, dat wil ik nog net meer. Van Berenburg, bleef me trouw na een slok van die, viert ik elke vrouw. Van Berenburg, bleef me trouw na een slok van die, viert ik elke vrouw. Van mooie flessen, trouw mij mee, pas bij de glasbak, schiet ik van die. Speciaal voor Johannes de Boom, prachtig mooi nummer over Berenburg. Marcel Smit, we komen aansjes voort bij een bron. Maar ik moet eerst even naar Volkert Wesseling. Steun de toeverlaat van deze show komt regelmatig te Verdel. En we zo'n een live verbinding hebben met hier door een stoomboot. Ja, van Sinterklaas, met Friske Pieter en zo. Dat kan je helemaal mis. Ja, dat is ik wel wat. Dus ik hou die app, kom je helemaal heen, want dat is nog even wat reclame. Meidje worst, maar het hier doen. Ja, nou ja, dat is toch wel mooi dat het even een app-test. Ja, want ja, Sinterklaas die doet natuurlijk zijn best om op dit in Nederland te komen. Maar ja, en dus zo er even live, in Noorder weer live. Ja. Maar de verbinding weer net helemaal optimaal daar in die grote oceaan. Nee. Maar wij hebben wel even contact gehad met Friske Pieter en met Sinterklaas. Vertel. En die hebben mij verteld dat ze er ook op de stoomboot ont repeteren west hebben voor een stuk. Dat gaat over Sinterklaas die in de wolken is. Okay. Dat is wel redelijk bijzonder, want Sinterklaas die gaat helemaal digitaal. Hij gaat op de tablet en bij die hoeven de verlanglijstjes net meer in de skoog te doen. Mooi even mailen. Nou precies, even in de Sinterklaas app zetten. Ja. Dus dat is een heel verhaal en Sinterklaas en Pieten die spelen dat. Morgen in Garderdiek, nadat Sinterklaas natuurlijk onkomt is, maar de intocht. Ja. En dan gaat Sinterklaas maar die productie ook nog de provincie in. Vertel. Dat is, dat mag ik even uitdenken. Friske Pieter die had dat al in de kop natuurlijk, maar ja, ik mag dat ook van het papier even leren. Nee, dat is sowieso, maar waar nemen die weer omkomen voor de data? Nee, ik weet het. Ik weet het. Ja, dat is na je weekend. Nee, dat is net na je weekend. 24 december. Ja, dat hij al in de haast ergens naar Tamata. Hè? Ja. Dus 24 december. November. Ja, dank u wel, Willem. Nou, gelukkig. Best al alert, hè? Nou, zijn jongens Slayer. En ik ben juist thuis. En ik ben... Wie zwak Slayer? Nee. Kan je net zien? Nee, ik weet het net. Oh! Ik balde als een stekker, man. Ja, maar 24 november. Ja, ik heb even uitgedacht. 24 november. Wat is er man? Nee, ik en net Sinterklaas. Jongen, moest het al even goed vertellen. Ja, doe maar eerst. Ja. Nee, maar 24 november in Akrum. Oh, Akrum? Ja, daar. Slayer of Sinterklaas? Ja, Sinterklaas. Oh. Die is in de wolken. Mooi. Ja, misschien droomt er ook wel over Slayer. Ik weet het net. Dat is een heel interessant stuk. Mooi. Maar dat in Akrum in de sporthal. Ja, nou, mooi. Ja, dat kan er ook nog uit. En morgen dik. Monnikendiek en 2 december, ja 2 december, dan is Sinterklaas in het Barontheater van Opende. Mooi. Dus wat zeggen ze dan? Net sterren. Maar daarheen. Dank u wel, jongen. Alsjeblieft. Volkert Wesseling. Geweldig. Goed, Marcel, had je nog een nummer voor u? Nou ja, ik ga nog een sterk verhaal. Maar eens vertellen, die microfoon hier, ik bemoei me direct net mee. Marcel Smit, mij een sterk verhaal. Het luimen van mijn harde, wie net langer. Ik hoor alleen broer onder de deur. Een spoor van bloed bracht mij bij het vrammers. Wat zien lippen uit van het mes verleer. Hart erin, wie een nasdrippen olie. Het vuur in mijn water, grote bron. Droeg tralies, zegt de reek verdween. Hier er nou maar krijgt wat meer verstand. Zullen in de
blaak vol fine. En ik zit toen in deze cel. Maar ik de night let ik me net in binnen. Voor de wissigheid stek ik hem nog eens del. Wat voor wie maast u eigens wijzen? Als het eigenlijk dorst, maar je oor. Als dat je, koest het misschien het weten. Maar in de woorden het zo's. Die laatste avontuur. Je zullen in de hel, je plak wel vinden. En ik zit toen in deze cel. Maar ik de nij liet ik me net in binnen. Voor de wissigheid stek ik hem twakke del. Wat voor wie maast u eens wijzen? Als het hek dorst, met mijn broer. Was dat je, koest het misschien het weten. Maar in de woorden met zo's. Die laatste avontuur. Geweldig. Mooi verhaal. Zo zou Shaky Sam gaan keer met een kogelgord in zijn gitaar. Maar goed, dan kunnen we straks met treien wel even hoe praten met Marcel Smit. Dennis, goedemiddag. Goedemiddag. Hoi. Hoi. Hoe is het met jou? Ja, prima. Mooi man. Ja, ik voel me helemaal thuis hier. Ja, vind je het lekker hier? Ja, ik vind het heerlijk man. Ja, ik mocht er bijna niet in, want ze keken of ik gesminkt was. Ik werd tegengehouden, maar ik mocht er het is echt... Proberen ze de tattoos eraf te halen, of niet? Ik denk, Zwarte Piet had met iets mee te maken. Dus zo. Ja. Hey, we gaan straks praten, want je hebt... sinds wanneer ben je met deze band op pad? Ja, sinds dat Peter Pan stopte, viel ik eigenlijk in een diep zwart gat. En ben ik gewoon... eigenlijk of geintje. En ik kon die Jos van Del Torres, die hier net speelde dus. Ja. En ze hadden mij geboekt op dikke derde solo, terwijl ik helemaal niks had. Nee. Dus ik heb hun gevraagd. Totale paniek van jongens, ik moet iets. Ja, ik snel doe wat. 2 Ramones nummertjes, Motorhead nummertjes. En ondertussen wat eigen nummers geschreven. En in de lift. Ik vind het fantastisch dat je er bent. We gaan straks wel praten. En ook nog met Johannes, met jou en alles. Maar ik wil je graag live horen. Welk nummer ga je mee beginnen? We gaan beginnen met Geen Reet te doen. En die spelen voor alle dwarsbongels. En voor Johannes. En natuurlijk ook voor Rinto. En de hele tattoo crew. Live in Arnhem!
Dikke Dennis in de ruggen. Straks tussen 3 en 4 uur hier live. Hier met Rick Treffers en nog volle meer. We praten natuurlijk met Johannes de Boom nog. Met Rick Treffers had een boek schreven. Dat had de zelf in dit geval en daar praten we over. Maar natuurlijk meer rock and roll in Noordwijk live. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oostend op Dij. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Iets te vieren? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. De gemalen in Friesland wienen jarenlang een gehaktmolen van fisk die naar de zee woer. Maar het wetenschap had nou op een protte plakken fiskvriendelijke maatregels naam, zodat de visk weer vrijer zwemmen kan. En er ben net Friesen, ze met z'n dwars als wat, ze draaien de kopjes om en ze zwemmen achter elkaar de andere kant erop tegen de stroom in. Ze willen dan niet mee. Tiesje kwartier van Saizen bij Omroep Friesland Televisie. Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Het voordeel van Peugeot Private Lease is dat u de auto helemaal zelf kunt samenstellen. Het voordeel van Peugeot Winterdrive is dat u profiteert van extra scherpe private lease deals. Combineer die twee en u rijdt deze winter nog in uw eigen Peugeot 208. Met bijvoorbeeld LED-dagrijverlichting. Wel zo handig deze donkere dagen. U rijdt de 208 nu al vanaf €259 per maand. Dus kijk op Peugeot.nl voor de Peugeot Winterdrive. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostend op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Het kabinet gaat in cassatie in de Urgenda-zaak. De rechter in het Hof legde het kabinet op dat bepaalde klimaatdoelen moesten worden gehaald. Minister Wiebe zegt dat de staat geen bezwaar maakt tegen de inhoud van de uitspraak, maar hij wil van de hoogste rechterlijke instantie weten of de rechter op de stoel van de politiek kan gaan zitten. Of hij zo'n beslissing wel mag nemen. Volgens het Urgenda-vonnis moet de staat maatregelen nemen zodat de uitstoot van broeikasgassen in 2020 met 1/4 is teruggedrongen ten opzichte van 1990. De Britse minister Michael Gove blijft aan. Er waren geruchten dat na minister Raab en 2 staatssecretarissen hij uit onvrede van de Brexit-deal ook zou opstappen. Tegen de pers zei Gove dat hij het volste vertrouwen heeft in de manier waarop premier May de Brexit gestalte geeft. Het conservatieve parlementslid Rees Mogg is doende om steun te verzamelen om premier May af te zetten als partijleider. De vermoorde Saoedische journalist Khashoggi is in Istanbul herdacht met een symbolische uitvaartceremonie. De plechtigheid was in een moskee. Na het vrijdaggebed werd bijgewoond door honderden mensen. Khashoggi werd begin oktober vermoord in het consulaat van Saoedi-Arabië in Istanbul door een Saoedisch moordcommando. Zijn lichaam is nog niet gevonden. De Belgische topscheidsrechter Vertente is voorwaardelijk vrijgelaten. Hij wordt nog wel gezien als verdachte in het voetbalcorruptieschandaal in België, melden media. Vertente zou zijn omgekocht om KV Mechelen in de eerste klasse te houden. Rond de corruptieverdenkingen zijn 23 mensen opgepakt. 2 voetbalmakelaars worden gezien als de spil. Ze zouden hebben gefraudeerd bij de transfers van spelers en zich schuldig hebben gemaakt aan matchfixing. Het weer, op veel plaatsen zonnig vanmiddag bij een graad of 11. Lokaal komt nog wel mist voor of lage bewolking en daar is het flink kouder. Morgen ook vrij veel zon en dan is het rond de 9 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is nog geen uur te gaan bij Noordwien Live. Dikke Dennis en de Rukkers zal optreden. We praten nog met Johannes de Boom. Rick Treffers komt al. Mij een boek ik nog. Wouter van der Wal zonder spelen en ik Marcel Smit. Graag en Alex. Beleef de snelste teamsport ter wereld. IJshockey in de Tialf Arena. Een spetterend en sportief uitje met je vrienden, familie of kinderen. Op zaterdag 17 november de Unis Flyers versus IJshockey Den Haag. De wedstrijd begint om 8 uur. Toegangskaarten kun je bestellen via unisflyers.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body.
Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Snijn in Bureau de Vries. In 1894 en 1894 is hier de kanaalgroeven. De Ljouwerter Emma-kade. Je bent natuurlijk van oudsher een soort notabelen. 124 jaar verraadskiertnis. Die skippers die voor het doorlaan, die winnen verschrikkelijk eren. Ja, nergens wie die afstand van rijkdom en jermoede kwart als hier. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Grote keukens, kleine keukens, landelijke keukens. Je vindt ze allemaal bij de nummer 1 van Nederland. Al onze keukens zijn gemaakt in onze eigen fabriek. En die bieden we nu aan met 40% korting en de montage voor slechts €1. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. Het is weer vreemde maar het wie kan je vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat Juwet, ek Johannes de Boom langskomt. In verband met zijn boek, zijn 70-jarige jitjefeestje, hebben we een parodieshow met zijn al meemaken. Hoe voelt dat feest? Dat feest, dat was, nou ja, weet je wordt 70 en dan op deze manier, dat was zonder meer fantastisch. En het was net een enorme soort familiebijeenkomst. Want ze kwamen uit heel Nederland. Ik denk dat de mensen met inkt in het lijf behoorlijk vertegenwoordigd waren. Ja. En ja, weet je, we kwamen elkaar overal ergens wel tegen in Nederland. En in de ene zat het allemaal bij elkaar. Nou, dat is goed twistje. Dat kan ik je vertellen. Ik me voorstellen. Ja. En ik ga ergens lezen en misschien weer dat een hele mooie quote die een journalist misschien wat dreun had. Of misschien meer is het ook wel. Maar er ben de programma's die hier zoiets van dat Johannes de Santig helpt. Dat is een wonder. Ja, maar nou, is dat echt van Dijks, hè? Ja, dat is voor mij ook zo. Ja. Ik snap er ook helemaal niks van. In verband met die reuma of die lifestyle of de combinatie vooral van die twee? Ik denk een combinatie. Maar ik geloof 3 weken geleden op zondagmiddag openbaarde zich een soort pijn in de buurt van mijn hartstreek. En het werd me een beetje zwart voor de ogen. En ik dacht, oh, dit is hem. Nu, daar ga ik. En ik dacht, ja, maar ik moet nog wel even wat tegen mijn vrouw zeggen. Ja. Want u moet op zijn minst weten dat ik hier gewoon waarschijnlijk dood zit te gaan. En toen kon ik nog net uitbrengen, Annemiek. Ik weet het niet. Maar ik heb verschrikkelijk veel pijn. En Annemiek die dacht van, potverdorie, wat moet ik nou doen? En die draait 112 gelukkig. En in no time ambulance, hup, naar het ziekenhuis, aan de monitoren gelegen. Niks kunnen vinden. In december is vervolgonderzoek. Maar om maar even aan te geven dat het soms een knip van de vinger is. Ja. Nou, bloed nog even bij is. Zeker voor de mooie verhaal. Ja, hoe je dat om die eigen boek? Gooist dat wel eens hier of denk nou... Ik heb het ondertussen... Dat ligt het mij zak. Nou, dat is het ook. Ja. Maar het is ook bijzonder, omdat je het nu het onder de ogen krijgt door de zienswijze van een ander. En Alexander, die heeft... Dat is ook verschrikkelijk goed geschreven. Want waar je dit boek ook opengooit, je begint te lezen en je kan bijna niet stoppen. Maar het mooist van alles vind ik... je zou het bijna kunnen zingen van begin tot eind. Er zit een soort ritmiek in.
En ik heb op de Zwarte Cross toen van het hoofdpodium geroepen... het is eigenlijk een soort opera, want het is een libretto geschreven. En dat heeft ze zo bijzonder knap gedaan. Ja. Hoe voest het dus die foto's in, die verhaal, door de chefs, die muziek, maar ik die gedichten, die kunstenskip, maar ik dat medicijn Wolf net onslag. Ik bedoel, echt het hele verhaal zit hierin. Ik met die ziekte. Hoe is dat om dat dit zwaar biedt? Ja, maar dat is ook mooi. Dat het, want hoe moet ik dit ooit vertellen naar iemand toe? Ja, dat gaat net, hè? En nu heeft Alex, die heeft er zoveel aandacht aan besteed. En de documentatie achterin, daar schrik ik dan zelf ook van. Want ik probeer er niet zoveel bij stil te staan. Want het leven gaat voorwaarts en ik wil mee voorwaarts. Maar kijk, door al die operaties, er zitten ook wel een paar hele ruige dingen tegen. Waarbij je, die gaan soms een paar jaar mee. Je zou bijna kunnen zeggen trauma. Maar voordat je dat dan kwijt bent. Toen in mijn nek is geopereerd, hebben ze van 3 wervels 1 weten te maken. En toen moest het hoofd in een soort klimrek. Maar dat was geen makkie. Want het klerending zat ook voortdurend scheef en raar. Volgens mij was het vooral dat ding wat om de borstkas heen moet een maat te klein. En ik was toen 30 kilo zwaarder dan dat ik nu ben. Ja, maar een Bourgondier gaat er uiteindelijk ook uitzien als een Bourgondier. Hè? Is vaak wel zo. Ja, het is echt zo. Ja. Dennis! Ja, dat is een held. Die broer. Ja, mijn broer. Ja. Wat voor rol speelt Dennis in die leven? Nou, die is erin gekomen. En ik zocht hem voor het eerst op de tweede Goudsbloem Dwarsstraat. En daar was een sfeer. En ik weet ook bij God niet hoe dat kwam. Maar we hadden een soort feel over en weer. En ik weet niet of het toen al zong. Wil je mijn broer zijn? Ja! Ja! Maar hij is het wel. Dit is mijn broer. Dat is toch prachtige woorden. Nou, mooie reden om even naar Dennis te gaan. Dick Dennis, we kennen natuurlijk van speedrock band Peter Pan Speedrock. Maar gelukkig, ja moeilijk. Johannes, voor jou. Ja, mijn broer inderdaad. Ja. Steun en toeverlaat. Zeer zeker. Ja, moeilijke momenten. Ik zeg altijd tegen mijn ouders, ik heb een oudere versie van mezelf. Dus, hoe kan dat nou? En dat Johannes ook nog tegen zijn vader ook gezegd, ik heb een jongere versie van mezelf. Dus. Uit wat voor gezin kom jij? Ja, vrij normaal gezin. Ja. Maar had je andere echte broers in dat opzicht? Ik heb een echte broer ook nog. Maar Johannes is meer, ik zie Johannes beschouw ik meer als mijn echte broer dan mijn echte broer. Hoor, eigenlijk. Ja. Rock'n'roll maatjes. Ja. Je hebt je leven aardig omgegooid, hè, een paar jaar geleden. Ja, 5 jaar geleden ben ik in principe met alle seks, drugs en rock'n'roll gestopt. Helemaal. Ja, na 3 jaar alles gestopt, trok de rock'n'roll toch nog wel een beetje aan me. Dus de seks en de drugs zijn wat minder geworden. Eigenlijk helemaal weinig. Maar de rock'n'roll des te meer. Maar het gaat goed met je? Ja, gaat prima. Ja. Kun je dat dus merken? Je hebt er een punt achter gezet? Ja, ik was behoorlijk verslaafd aan drugs en al die shit. En ik was op een gegeven moment 170 kilo. Ja, dat ging allemaal nergens meer over. Dat was gewoon, het leek wel Elvis in zijn laatste jaren, in zijn laatste dagen, zeg maar. Ja, en je wilt weer ouder worden? Ik wil wat ouder worden, ja. Nou, ik maak je vandaag hier mee in de studio. Je bent levendig kwik. De broest, zeggen wij dan in het Fries. Oké, nou, prima. Ik zal het onthouden, de broers. Heb je nog een nummer? Ik heb nog een nummer. Ja, meerdere, maar zullen we even... Ja, het is goed. Het is prehistorisch beest. Het gaat over mij. Oké, rock'n'roll man. Dick Dennis en de Rukkers live in Noorderwien. Yo. Ja, muziek, want dan ben ik klaar. Ik wil een muur van harde gitaar.
want daar begon het mee. Maar ik neem nu die rikkers mee. Ik ben een prehistorisch beest. Wauw, ik ben een prehistorisch beest. Je wil me zeker op je feest. Ik ben een prehistorisch. 6, 6, 6. Dat is mijn nummer, bel me maar. 6, 6, 6. Ik sta altijd voor je klaar. 6, 6, 6. Is mijn nummer, bel me maar. 6, 6, 6. Ik sta altijd voor je klaar. Ik ben een prehistorisch feest. Je wil me zeker op je feest. Ik ben een prehistorisch beest. Je wil me zeker op je. Wauw! 6, 6, 6. Dat is mijn nummer, bel me maar. 6, 6, 6. Ik sta altijd voor je klaar. 6, 6, 6. Is mijn nummer, bel me maar. 6, 6, 6. In je kop of in je haar. Yo! Hey. De renners en de rukken. Straks doen we nog meer met hem. Praten we nog. En praten we met Johannes de Bom en al die andere gasten hier nog. Maar eerst maar even naar Marcel Smit. Komt mij naar je album uit, dus stak hem hier. Ja. Ik herhaal het nog maar eens even. Ja, dat is de bedoeling, hè? Dat is de bedoeling. Ja, precies, ja. Wordt dat een project met al die muzikanten erbij en dingen naar de oren? Of hoort het lieds? Nou, wie zie je natuurlijk bij de noemers, de juiste muzikanten. Ja. En daar is je mensen. En dus doe hast de vestjes kleer. Maar zoals ik zie, nou ik heel keel spelen op één gitaarke. Zal er bij een aantal nummers drums komen. Er zal elektrische gitaar meer in komen. Dus de moest de sfeer nog deel zetten met de rest van de instrumenten. En dat is wel een uitdaging steeds maar. En dat moest eerst alle kleren gaan, dan de studio in. Dat is de volgorde. Ja. Maar in de praktijk is het vaak in de studio zeggen, toch nog even dit, toch nog even dat. Dit is toch wel even leuk, dit is ook wel leuk. Dus daarom is het altijd zo'n proces. Ik ga het nog 2 keer meemaken, dat is best wel een dingetje. Maar ik denk dat ik er boven klaar voor ben. Friesikana, op Atus. Ja, van jongens nog solo. Poer lijkt me alleen nog. Weet dat? In Jester Nightsjerk. Begint om 8 uur. Dus daar breng ik dan 2 setjes met mijn muziek, met mijn harkzangjes. En daar vind ik het ook leuk om er nog wat meer over te vertellen. Ja. Dus ik wat achtergrond denk je, hoe komt de nummer, hoe bestaat de nummer. Ja, wijst het wij helemaal, want toen zie ik het vaak wordt onbekende artiesten. Ja, nou, ik schreef eigenlijk alles zelf, maar nog van Friesikana ben we dingen aan het doorzetten. En dat zijn zulke mooie vestjes. En ik zie bijvoorbeeld het volgende vestje wat ik nou aan doe, dat is, ik zie een vestje over Friesland, maar nog net echt specifiek over de Friese woorden. Waar ik natuurlijk bij. Woordpikjes, hè? Ja, woordpikjes. En dat wil ik dan maar als radioprimeur bij die in het programma doen. Maar dan is bij mij graag. Ja. Bij die. Ja, bij mij. Hier zie je die. Ja, dat is iets, jongen. Hoe heet het? Wat denk je hoe het heet is zelf? Ik moet wel even zeggen, het is dus een oerzetting en dat is wel te gek om eventjes te nemen. En ik wil voor de harkers om eens te googlen van Brand Cobb. Dat is voor het programma Friesikana door de zeker oerzettingen van wat minder bekende Amerikanen. En dit is daar een van. Hij is fantastisch trouwens. Hoe denk je dat het heet? Het woordpikje? Nee, de woorden. Marcel Smit. Er is een krieter in Friesland wat een wichter ben bloeit. Wat op een beenbal en twam bij graag groeit. De meesken ben rustig, zo de kot uit de been, maar stiet de kot aan de grond, zelfs een kleer van die stem. Er is een krieter in Friesland, er zit een handel in bloed. Alles is daar te keer, praten keer ze daar goed. Leven liet me zelfs baas, dan groeit van hun oor. Wat ene net kind, dat komt daar van ook.
Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar het plak, waar het leven me vol. Neem me mee naar de woorden, naar mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, roen onverneemd. Op het zand tussen pingo's ontkomt haar neert. Voor jaren en seizoen wutst jaren weer. Zonder nijzer te worden, krijgt de krant het pas weer. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar het plak, waar het leven mee vol. Neem me mee naar de woorden, naar mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, zo smoek en zagrien. De singles mij elzen, had al hier een saastien. De spit keet het ver, ze binden net meer. Maar het werk bij de boer is nog heel tijd net klaar. Naar de woordbjensjes gaan, de skerjonsjes weer aan. De hintjes maat vast, het gas maat van het land. En wat in de vrouw, ik hier nog kom. Ik wil een deel van die woord, ik kom altijd weer aan. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, waar het leven mee vol. Neem me mee naar de woorden, naar mijn buitengrond. Neem me mee naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het land van mijn orde, ik ook zelfs niet meer ken. Breng me weer om naar je plak, waar het leven mee vol. Neem me mee naar de woorden, lees me daar. Lees me daar in de grond. Marcel Smit, dwaande naar je album, dwaande mij Frisikana, Jong, Jester Nijtjerk. Een jonge filmprogramma, maar heb ik het zo wel nemen. Ja, begint te maken toeren. En, Verder een plan het weekend? Weekend? Nou, mijn vrouw is een weekend voort. Oh, dus, hoe bleek je? Dan had ze in één keer al die rode drukte. Hè? Ja, hè? Ja. Whisky op tafel. Wat nog wel leuk is om te zeggen is dat ik 15 december zal het eerste optreden zien wijzen tijdens de Friese Pop Awards, uitreiking van de Friese Pop Awards, met mijn hele handel. Oké. Ja. En waar is de hele handel? Nou, Wil Diekes Rutgien, Wander die zal naar bassen en Jelmer Haringsma die zal spelen op elektrische gitaar. Dus het wordt een hele hoge geluid, een hele hoge sound, maar ik ga er van bord nog doen. We plannen wat, in 2019. Kom je maar eens in met een handel. Deal. Hele handel. Jo. Dank u wel. Marcel Smit, dames en heren. Jou een applaus. Ja, prachtig. Straks verder met Dikke Dennis, Johannes de Boom. Maar ik ga eerst naar een man die al vaak bij ons de gastwest is. Ja, ik zeg altijd Nederland en Spanje met elkaar combineert. En dan ik nog de Engelse taal. En dan broek, dan werd het helemaal ingewikkeld. En toen betocht ik nog dat er een boek schreeuwen wordt. Ik wou dat ik jouw leven had. Rick Treffers, welkom. Ja. Sta je inmiddels wat Fries of niet? Ja, ik versta het een beetje. Ik heb welkom en zo. Maar ja. Ik ben in Valencia, probeer ik nu Valenciaans te leren. Ja. Dus dat is nu een volgende taal die op het lijstje staat. Is dat voor een Nederlander en een Hollander een moeilijke taal of niet? Het is dezelfde taal als het Catalaans, dus het is een andere taal. Maar als je Spaans en Frans en Italiaans een beetje kunt, zoals ik, dan is het niet al te moeilijk. Maar je moet het wel even bestuderen natuurlijk. Een boek heb ik hier in mijn hand. Je debuutboek moet ik er ook bij zeggen. Ik heb het nog niet helemaal gelezen, maar wel deels. Wat erin voorkomt is heel veel jouzelf. Persoonlijke verhalen, zaken die je hebt meegemaakt in Spanje. Je muziekcarrière. Dick Scheffers, Sandra komt erin voor. Het zijn allemaal fragmenten. Hoe zie je het zelf? Want het is niet een klassieke autobiografie.
Nee, het is een mix van autobiografie en roman, denk ik. Omdat het is begonnen uit... ik heb wel wat toersverslagen geschreven in mijn carrière. Ja, ze hebben dagboekdingen ook. Ja, tours in Mexico, Argentinië en voornamelijk in Spanje. Ook een aantal dingen in Nederland. De nieuwe Chris Martin. Ja, precies. En dacht van, is het nou leuk om een boek met tourverslagen uit te brengen? Ja, misschien wel, maar het kan ook wel iets meer zijn. Dus ik heb een interview gefaked en allerlei personages bedacht. En ik schijn mijn licht ook een beetje op mijn leven in de muziekindustrie. En in Nederland, maar ook in Spanje. En hoe het allemaal mis kan gaan, hoe je opgelicht wordt en dat er allemaal ook leuker kan zijn. Maar vooral dat je in plaats van in geld uitbetaald wordt in olijfolie, zonder dat je dat wist en zo. Dus allemaal avonturen, maar ik heb er een beetje een draai in gegeven, zodat je ook kunt, als je niet van de muziekindustrie iets weet, dat je het gewoon kunt lezen als een spannend verhaal. Ja, het is lekker leesbaar, want er komt ook nog je verhaal over als gids naar voren. Ja, als ik in Valencia ben, dan werk ik nog als gids voor de toeristen, allerlei nationaliteiten. Dus het gaat er ook een beetje om van de titel, Ik wou dat ik jouw leven had. Het gaat erover van, ik ben als bohemien naar Spanje verhuisd op een gegeven moment en daar muziek gaan maken. En dan komen er Nederlanders die een hypotheek hebben, kinderen, vaste baan en gewoon geld en allemaal geregeld. Geld voor een montuur en een bakfiets. Die komen naar Spanje, die zien mijn leven dan en die zeggen van, nou, het is ook wel geweldig eigenlijk. Ik wou dat ik jouw leven had. En dan denk ik wel eens, nou, ik wou dat ik jouw leven had. Want dan heb je gewoon meer poen. Ja, geregeld leventje. Ja, precies. Zo zie je maar weer. Dus het gaat ook over keuzes in je leven en daar gaat het boek over. Dus, ja. Over het schrijven, het boek gaan we straks nog hebben. Eerst jouw eerste nummer graag. Je gaat Engels, Nederlands en Spaans doen. Dus met welke taal begin je? Ik begin met een oudje van Mist, die je goed kent. Een nummer uit 2002. Dat gaat over de liefde en over oorlog. Dat is vaak hetzelfde. En dat heet Open Arms. In het Engels. Rick Treffers. Oh, Almighty God, what have I done? Is there a way to the way this affair has begun? Oh, sweet remembrance, how can I overcome? If I open my arms, would you lay down your guns? Would you lie down next to me? Could you just cry out loud on my chest? Or would it be the best to say goodbye? I was a soldier on your front line, and now I'm in the hospital. How I'd like to reload and shoot you off your pedestal. How come you violently love me? Baby, what you're aiming at? Is it the hole in my heart or the part that's shiny red? Would you lie down next to me? Could you just cry out loud on my chest? Or would it be the best to say goodbye? Bye bye, bye bye, bye bye, bye. When I caress other bodies, memories grow too strong. My heart jumps right back to where it belongs. And I doubt if I can be any longer in doubt. I let you into my heart to never let you out. Oh, grand finale, don't wait another day. If I'm a man, I grab your hand and take all your pain away. If I'm a man almighty, I jump right through the fire, take out the sword and fight for every inch of our desire. Would you lie down next to me?
Could you just cry out loud on my chest? Or would it be the best to say goodbye? Bye, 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 bye. And if you cry, I will try not to frown, not to protest. I will do my best to do it right. Rick Treffers, hij zal aansens naar de break nog eens in boek praten. Ik wou dat ik jouw leven had. Intussen is Emiel van Hoenekamp binnenkamp. Die had mij een mooie moeds op een kop gezet. Mijn woordpik, dan weet je in ieder geval bij mijn roots lezen. Straks nog heel loeren. Met Johannes de Boom, met Dikke Dennis, met Rick Treffers en met nog volle meer. Graag tot dadelijks. Sportende kinderen, daar horen echt geen rokende mensen bij. Je wilt natuurlijk niet dat we meeroken of het later zelf gaan doen. Er iets aan doen is simpel. Ga naar rookvrij.nl, selecteer sportclub en teken voor rookvrij. Rookvrij kinderspel, yeah! Met 1 klik op rookvrij.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan, want de tweede bril is totaal gratis. U kunt hem zelf houden of weggeven aan een ander. Ook voor deze actie kunt u uw brillenvergoeding gebruiken. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar Specsavers, want deze actie eindigt 18 november. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, semi-autonoom rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Jij shopt het, jouw vloerkleed. Nu bij Quantum. 15% voordeel op alle vloerkleden. Quantum, daar woon je beter van. We herinneren hem als een jongen met een gouden hart. Als je dat dan hoort, is dat toch een stukje troost. Jullie voelen je omarmd. Ja. Wacht niet om te vieren, wacht niet om te vechten. Voor alles wat je waard is, voor je het weet is het voorbij. Want alles, ja alles, is nu. Laten we wat meer naar elkaar omkijken. KRO en CRV. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als er nog een lied cielo wordt het erin met Noorderwind Live, dus vergeten mee. Het wordt een mooi muzikaal feestje. Maar eerst het nieuws uit de provincie, maar afgeboven. Friesland krijgt €24 miljoen van het RIEK voor projecten in Noord-East-Friesland, waaronder Holwert on Zee. Dat maken minister Schouten van het ministerie van LNV Vretemidje bekend. Het RIEK hier €200 miljoen beschikbaar voor regionale kniepunten in de regio's. De provincie Friesland had 8 projecten inzinnen en 3 worden nog stiepen. Naast de €24 miljoen van Noord-East-Friesland krijgen de provincies Grains, Drenthe en Friesland-Mijnwaard 10 miljoen voor de ontwikkeling van natuurinclusieve landbouw. Door de tastzissing van het RIEK er is, kunnen de vaststellen verder uitwerken worden. In het voorjaar van 2019 worden de deals tekenen. De demonstratie van Kick-Out Zwarte Piet, de KOZP in Ljout, is sneun bij het Ceylon. Dat had de gemeente besletten. Tjenoer het Gerechtshof is er een plakje reserveren voor de demonstranten. Burgemeester Vetkronen. Nou ja, allereerst, we gaan gewoon het kinderfeest staat voor. Dus het is gewoon een normale intocht met normale optocht en alles erbij. En ergens langs de route zal een hele kleine demonstratie plaatsvinden van niet meer dan 20 mensen. En dat zal in de buurt van het Zeiland zijn, Wilhelminaplein.
Dus bij de Prinsentuin enzovoorts is het prima en de rest van de stad is ook veilig. Joyce Beukema had de demonstratie onvregen uit namen van Kick-Out Zwarte Piet. Ze is net al heel tevreden, want lever hier ze midden in de Prinsentuin staan. Maar dat is nevens kronen net mogelijk in verband met de veiligers. Op het Ceylon kunnen de KOZP'ers wel in een speciaal vak staan met loedsversterking. Judoka Margriet Bergstra van de Lemmer is op de Grand Prix in Den Haag uitschakelen. In de klasse rond zo'n 50 kilo woen ze haar eerste 2 wedstrijden, maar daarna verleer ze in de kwartfinale. Ze mocht nog wel de herkozingen in, maar ook daar verleer ze. Uiteindelijk is Bergstra als zonde eindigen. Ze hiervan zelfs hopen op een podiumplak. Om haar te plaatsen voor de Olympische Spelen van Tokio in 2020 is het wel belangrijk dat Bergstra genoeg punten pakt, maar dat is helder, zei ze. De politie had van de morgen nog 2 extra vertochten aangehouden in de zaak van de oerval op een pizzacourier. Dat baarde in de nacht van Tiesday op Waasdie in Wergeer. De nieuwe vertochten binnen 2 friendshitters van 19 en 21 jaar. De politie had eerder ook al 2 friendshitters van 16 en 17 jaar aangehouden. De oervallers bedriegen de courier met 2 vuurwapens, doet hij in Wergeer wat bezwaar voor. Het duo naaide uit met het geld en de auto van de courier. De politie kon gauw de achtervolging inzetten. De vertochten reden haar zelfs door klem op de Ljouwte Strijdwij op het Jereveen en bezochten daarna Rindewij uit te naaien. Na het lossen van waskorgingskotten terug de politie kon ze dags aanhouden worden. De friendshitters zitten vast voor verder onderzoek. Het is een prachtig mooie zinnige dij, met vanmiddag zo'n rond 9 graden. De wind is zwak ontmatig en komt uit het eersten. Joen en vannacht helder waar. Het kwik zakken dan ook naar een graad of 2. Onder groen kan het een beetje vriezen. Morgen werzinnen met oerdijtemperaturen om de zo'n graden heen. De wind is matig en komt uit het eersten en dat maakt het wel wat koorder van het gevoel. Dus maar goed inpakken bij de Sinterklaas in tochten. Snijden eerst ek wat zinnen, maar staat er gewoon meer bewolking. Oerdij zou wat zo'n graden. Dit wie het nijzoesjoch van nou. Wil je meer weten, zoek dan op omroepfriesland.nl of de Omroep-app. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Jumbo is wederom verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Jumbo? Koop nooit bij de Jumbo. Dat is jammer, want bij Jumbo hebben we altijd lage prijzen voor producten die je dagelijks gebruikt. Ook hebben we de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals heerlijke magere runderlappen, 500 gram voor €4,99. Dat is het voordeel van Jumbo. Ik was bij de dokter voor mijn zere schouder. Ze wilde me pijnstillers geven. Maar pillen vergeet ik vaak te slikken. Mijn dokter was blij dat ik dat zei. Nu krijg ik fysiotherapie en doe ik thuis oefeningen. En dat helpt. Optrekken en afremmen met 1 pedaal. Semi-autonoom rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €50 bijtelling per maand. Bestel hem nu, rij er dit jaar nog mee en geniet van een gratis laadpas ter waarde van €1000. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Help de dokter met een goed gesprek. Kijk op begineengoedgesprek.nl. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Daarom profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief een laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Renault Bedrijfswagens, voor de vakman. Let op, dit aanbod geldt tot en met 30 november. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
Zwitter per kop hier komt het door die moed. Kreeg in haar, of misschien wel toch een hele volle studio intussen. Want er ben een aantal van een excursie binnenkwam. En die zullen we nog even verrassen met een paar hele mooie optredens. Komende jaar Loer praten we nog even over het boek van, jawel, Johannes de Boom. Het gaat oer Johannes de Boom, maar ik zeg ze Boom. En ik ga met Rick Treffers, die zal ik nog spelen, een verhaal ik nog van het boek Ik wou dat ik jouw leven had. Het lijkt wel een boekenprogramma dit. Dat gauw naar Dennis staat. Dennis, moet ik zeggen, Dennis en de Rukkers of de Rockers? Nou, mijn fanclub is dus, zie ik hier dan, dus mijn hele fanclub. Dag dames! Tof dat jullie er zijn, tof. Ja, Dick, kijk er eens zelf naar. Wat zijn het, Rockers of Rukkers? Ja, Rockers hoor. We doen nog een nummertje. Ja, straks nog één. Nou, die is voor Heinz Smit. En dit is Rotte Godman. Ja. Komt-ie! Ja, wat vond je ervan? Ja, geweldig. Ja? Natuurlijk. Ja, fantastisch. Ja, je komt kijken mijn excursie hier bent. Nog nooit eerder gezien. We doen straks nog een nummer. Ja, precies. Ja, zeker. Graag. De nekste fanclub. Kijk, zou jij dat graag. Hartstikke mooi, man. Goed, straks nog een keer dikke Dennis en zijn band. We gaan eerst even naar Wietse Sterk, want dat boek van Boom, Johannes de Boom, is illustreerd door Wietse Sterk, farmjouwer hier uit Friesland. Als dit hele boek die of al in de omkant? Nee, al in de omslag. Omslag, sorry. Ja. Nee, dit is eigenlijk had ik deze tekening al maken in 2012. Toen weer het Jailbreak Festival in de Blokhuispoort. En voor de veiling, voor de kunstveiling, had ik toen een zeefdruk maken mijn portret van Johannes in 2 kleuren, goud en zwart. Als een soort van circusdirecteur, zeg maar, Mr. Positive. Weet je wel? Dus, ja, een beetje de circusdirecteur in zijn eigen leven.
Ja, ik vind het een zeer flamboyante en excentrieke man, maar altijd super positief. En daar wie ik wel van onder de indruk, denk ik wel daar een soort plaat van mij. Die had ik toen drukt in de oplage Tretjen, zeer beperkt. Ja. En Henk Schiefmacher had er ooit nog in gekocht voor in het toenmalig Tattoo Museum. Ja. En toen het boek uitkwam of het idee kwam, toen weer de vraag van zoen we die tekening ik op het omslagbroeken kennen. Dan had ik hem toch nog wat meer kleur doen. Dat past ik goed bij Johannes, man van kleur. En omdat het nou ik in vol color drukt waard weer dat ik wat, en dan had het ik weer naar Joske, dus vandaar. Mooi boek, over een mooie kerel, hè? Zeker weten, ja, absoluut. Ja. Ben je ermee bezig? Ja, we zitten nu correct in de laatste periode van Window Licker, wat eigenlijk een kunstproject is, opgestart door de popfabriek in Ljouwert in samenwerking met Stefan Hofman, een kunstenaar uit Rotterdam, die dat zien in zeef drukt op Ruten van Panden, zeg maar. En together met de Cowboy Killers, Stefan Sloot en Jelle van Gosliga en ik. Wij zijn eigenlijk een soort gastheren samen met Stefan Hofman. En het hele jaar terug ben er 8 orenkunsters bij belutsen. En die zeefdrukken dus op Ruten van Panden. Wat eigenlijk in de wet van de zwaartekracht ingeet. Ja. Dus dat is heel bijzonder. Mooi, hè? Een beetje dwaas, hou ik wel van. Ja, ik ook wel. Ja, maar net te gewoon. Nee. Beetje afwijken. Maar hoe lang rint het nog? We beginnen nou de laatste maand in. We gaan nou 2 kunstenaars uit Rotterdam. Anouli Kroon, eigenlijk oorspronkelijk ben in Ljouwert. En Henning Rozenbrok, een man oorspronkelijk uit Duitsland, maar werkt ik in Rotterdam. En die zullen in Obe zeefdrukken. Henning is al bezig deze hele week. En aan het eind, snijn zal Anouli komen uit Rotterdam. En die zal ik een week lang zeefdrukken in Obe. En dat is vrij toegankelijk. En mensen kennen daar herinneren. En ze letterlijk bezig zijn eigenlijk. Ja, leuk man. Meer informatie op? Ja, als mensen googlen op Window Licker Leeuwarden, dan vinden ze het wel. Maar als wel even Leeuwarden erbij, als komt op Window Licker van zo'n beetje viezige... vieze YouTube-filmpjes. Ja, of het komt eigenlijk van een noemer van Avex Twin. Okay. En dat gaat door mensen die het raamprostituees bezieken. Dus ik zou Window Licker Leeuwarden intypen om wist te wezen. Dat is een goede uitkomst. Ja, doe maar een hele fatsoenlijke excursie, joh. Nou goed, dank je wel, jongen. Ja, graag niet, Willem. Maar goed zo. We beginnen naar Rick Treffers. Ik wou dat ik jouw leven had. Wanneer kwam jij op het idee om een boek te schrijven? Nou, ik wilde al heel lang schrijven, al 30 jaar. Maar ik schreef wel stukjes en zo. En toen 2 jaar geleden deed ik een huiskamerconcert in Almere bij een fan van mijn muziek. En die zei, toen hij met mij naar de bushalte terugliep in de gure maartweer en zo. Hij zei van, ja, die verhalen die jij tussen je nummers doorvertelt, die vind ik best leuk. Ik heb een uitgeverij, als je het ooit eens opschrijft, stuur het mij op. Nou, toen heb ik een heel zootje oude toerverslagen naar hem gemaild. En zei hij van, tof, dat gaan we uitgeven. Toen heb ik gezegd van, oké, dan wil ik het wel even opnieuw doen. En eventjes een echt boek van maken. En krijg je ook te maken met een redacteur, neem ik aan. Ja, nou, hij was heel mild, want ik ben zelf ook behoorlijk scherp. Dat zijn behoorlijke slagpartijen, heb ik het idee. Maar, Ja, ik heb een Rebecca van Vuren. Dat is ook iemand die op mijn platen meezingt af en toe. Die is hier ook eens weer geweest bij de omroep. En die heb ik aangesteld als extra redactrice. Die is heel streng en die heeft het heel goed gedaan. Dus die heeft mij veel geholpen. Ja. We vragen jou niet alleen voor het boek, maar ook om te spelen. Zit er een cd bij of is het gewoon de liedjes die je speelt... Nee, kijk, in het boek gaat het over mijn Engelstalige periode, mijn Nederlandstalige en ook over mijn Spaanstalige periode. Dat ik daar in een wit pak optreden zo. Dat pak niet bij me vandaag, maar goed. Ik heb wel Hijo de Poeta. Ja, mooi toch? Dat is, in Nederland zou het uitspreken als Hijo de Puta. Dat is hoerenzoon, maar het is een dichterszoon is het eigenlijk. Bekende van Cruijffen. Ja, precies. Ja, wat wou ik zeggen? Ja, in het boek komen er verschillende fases van mijn muzikale carrière naar voren. En dus daarom heb ik besloten om gewoon dat boek uit te geven en dan... Volgend jaar komt er een nieuw album in het Engels, maar dat is dan weer een heel ander hoofdstuk. Dus ik houd het even bij het boek deze keer. Goed gelijk. Het is hartstikke leuk om te lezen. Ik wou dat ik jouw leven had. Ik wou je vragen om 2 nummers nog te spelen achter elkaar aan. Okay. Dus dan laat ik je lekker met rust. Welke ga je doen? Ik speel het nummer Ver van Clifton Home. Dat is een nummer dat ik in 2010 schreef op het album Prettige Vooruitzichten. En op dat album wilde ik al afscheid nemen van Nederland. Dus het is een beetje een spiegelbeeld van het boek. En uit voorzorg heb ik toen alvast een melancholiek nummer geschreven... voor als ik heimwee zou krijgen naar de duinen en de Noordzee. En dat ga ik nu spelen. En daarna speel ik El Turista Optimista. Dat is een liedje over jezelf vergissen in de taal. En dat speel ik voor de Spanjaarden. En dan leg ik ze uit van hoe het eigenlijk hoort. Rick Treffers, live in Noorderwien. Nogmaals, boek is uit. Ik wou dat ik jouw leven had. Is wordt besteld wie doet jou zo geen op zijn site in ieder geval. En zijn muziek. Volgende jaar een nieuw album. En dan zul die Griff. Wat wil u? Vanavond treed ik ook nog op met dit boek. Nou, niet met het boek, met de gitaar, maar om het boek te verkopen. In het Tromptheater / Kattencafé Poespas om 8:30. Goed dat je het zegt. Ja, belangrijk. Ik ga straks nog een keer herhalen. Jong dus in Ljout, live, Rick Treffers, in Noorderwien. Ik heb de zee lief, natte woestijnen. Er tippelen vossen en konijnen
Ver van gift en hoon. Ik heb het even opnieuw, want het is niet goed. Dus dit is het tweede couplet. Maakt niet uit, hè? Het wordt allemaal opgenomen, het is allemaal live, dus fouten maken is menselijk. Ik heb de zee lief, zalvende golven, het zoute water in mijn wonden maakt mijn leven schoon. Ik heb het duin graag, natte woestijnen. Er tippelen vossen en konijnen, ver van kift en hoon. Ver van kift en hoon. Ik ben een strandmens, ik volg de bandensporen. De storm stoot mijn gedachten van hun eenzame troon. De vissen zwijgen wijselijk, er is geen nood te kraken. Zweven in stilte is geluk, alles jubelt in de toon. Alles jubelt in de toon. Maar achter de duinen in kantoorcomplexen, achter de schermen, industrieterreinen, ik heb de dieren lief en dan een hele tijd weer niets. Ik wil ze al mijn liefde geven, hun verdiende loon. Hun verdiende loon. Hun verdiende loon. Ver van Kiften nou, dankjewel. Het volgende liedje, El Turista Optimista. En wat ik al zei, toen ik Spaans begon te leren. Mag ik even praten of moeten we meteen knallen? Ging ik naar een dorpje in Sierra de Gredos in Spanje om Spaans te leren. Deed ik een cursus. En de leraar zei van de beste manier om echt Spaans te leren is 's avonds de kroeg in te gaan en bier te drinken. En haar husband zei toen van en dan meisjes versieren, want dan leer je nog sneller Spaans. De eerste 3 avonden hebben we vooral heel veel bier gedronken en geen meisje versierd. Maar de 4e dag had ik succes en ging ik met een meisje een wandeling maken op een berg. Het was 35 graden in de zomer in Spanje. En de meisje heette Chus, vond ik op zich ook al een rare naam. Want uiteindelijk, achteraf begreep ik dat het Maria Jesus was. Ze was ook niet echt heel knap of zo, maar ja, ik was daar aan Spaans te leren. Dus ik dacht van, ik moet er gebruik van maken om met haar te gaan babbelen. Het eerste wat ik zei, het was heel heet, zei ik, estoy caliente. Dat zit ook in het liedje. En dat betekent, ik ben heet. Ik bedoelde eigenlijk, ik heb het warm. Dus de meisje rende meteen een harde berg af, maar ik heb in ieder geval het Spaans geleerd. Oké. Soy turista, optimista, soy verde, soy mixta, estoy caliente, me equivoco, oh, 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 oh. Siempre me equivoco.
principal y primera. Siempre me equivoco, ahora mismo y ahora. Siempre me equivoco, mañana y pasado. Siempre me equivoco, pollos fritos y asado. Oh, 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 oh. Oh. Siempre me equivoco, la sauna no es un spa. Siempre me equivoco, autopista y autovía. Siempre me equivoco, chipirones y calamar. Siempre me equivoco con la moneda de Gibraltar. Soy turista, optimista, soy verde, soy mixta, estoy caliente. El sol me pone. Pa, pa, parara, pa, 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 parara, pa, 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 pa. Me equivoco. Siempre me equivoco, café con leche, corto de café. Siempre me equivoco, J aragonesa y JB. Siempre me equivoco, pero nunca me desespero. El turista optimista siempre empieza desde cero. El turista optimista nunca nada en el mar menor. El turista optimista siempre busca el calor. El turista optimista no tiene miedo del terror. El turista optimista está gozando de amor. Rick Treffers, dames en heren. Rick, kom hier even, dan kan de volgende artiest al op jouw plek gaan staan. Want we krijgen nog een heel kwart nummer van Wouter van der Wal. Boek is uit, gewoon normaal te bestellen via de site of zo? Via de site ricktreffers.nl en ook uitgeverij Vreugdenberg.nl. En bij de Betere Boekhandel. Maar in Friesland zijn we nog met Van der Velde aan het praten. Okay. Maar bij deze eventjes overtuigen. Een beetje stimuleren. Ja, precies, een beetje stimuleren. Ja. Vanavond? Vanavond doe ik een show met voorlezen en praten en liedjes spelen in... het gaat uit van het Trompetheater, maar volgens mij is het verplaatst naar het Kattencafé Poespas. Maar het is vlakbij. Een hele mooie locatie. Het is een mooie locatie. Nou, ik heb er hartstikke veel zin in. Kom allemaal langs. Er is geen paella, maar er zijn mooie boeken te koop en liedjes en gezelligheid. Leuk dat je er was. Dankjewel. Bedankt voor de komst. Boek Utus en Jong live in Ljouwert hier. ricktreffers.nl. Ik ben Wouter van der Wal. Wouter, er komt binnen kwart over waarom om even de cd te promoten. De spelers live. Ik speel hier live, ja. Dit weekend? Dit weekend. Nou, mooi jong in Lollum om 8 uur met het mannenkoor, met Chanticoor, sterk spul. En komen de snijntemiddag om 11 uur in Wijnaldum, Wienaam, van de voetballer. En dan speel ik om 11 uur in het Sjerkje daar en dan hoor ik daar een indoor kampvuur. Kijk, wat best de kampvuurmuzikant van het hier 2016 uur op. Deze cd uit? Geen nieuwe cd. Ik ging voorlopig net om beginnen, maar ik ben wel vestjes aan het maken zien. En die vestjes neem ik ze nou en dan ik op en dan zet ik die op YouTube en zo. Dus er is wel nieuwe muziek. Dat bloot ik altijd kom. Als het ophoudt, dan is het gebeurd natuurlijk. Ja, maar doe wel eens mee om even een reclame te maken voor dit weekend. Goed, even wat nummer. Ik wil even wat van die heren. Ja, hartstikke leuk. Ik weet net, ik ben dus in die kampvuurdingen ben ik altijd op het moment. Ik weet nooit van tevoren welk vest ik jong gaan.
Dus nou is ik een beetje de vraag, wat is hier de energie? Hebben we zin aan een Nederlands vesk? Hebben we zin aan een Fries vesk? Sowieso een vlat vesk? Doe maar een Fries vesk. Kwart Fries vesk. Fries vesk? Maar dan in de derde staat, we had drok hier, jongens. Dus doe maar even een kwart Fries vesk. Wouter van der Wal, dit weekend dus op een paard. Wienaldum, ja. Wienaldum, ja. Bij Haas. Wouter van der Wal, live. Kom smooi mooi, nou mi beemut van touw. Zullen we dwaan dat wij verreëlen wienen. Als een prins en prinses, die wen je in een grut kasteel. In uw kasteel wie in het justere heimzinnige kemers, maar ik een balseel. En een feestmeal, dat wij mooitje van de griente uit een volkstuin. De hut is uw fort van pakje touw en afval van de bouw. En we stoken een fik in het midden van uw bosk. Daarop brouwen we een toverdrank van sletse wetterbladen en mos. Jou mij die hand en doen je mij om het vuur. Jou mij die hand, doen je mij om het vuur. Heb je maar nodig, want dan doen wij tjabba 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 tja. Tjabba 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 tja. Probeer het eens. Tjabba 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 tja. Tjabba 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 tja. In het juster glimt het licht in uw gezicht. Een waas van dauw boven de varens verschijnt. Als een spook dat om het hoekje zocht en gauw weer verdwijnt. Het is net warm, maar wij haat ik net koud. In uw school, plak van pakje touw en afval van de bouw, ben wij de prins en prinses van een hele oren vrouw. Jou mij die hand en doen je mij om het vuur. Jou mij die hand en doen je mij om het vuur. Tjabba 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 tja, je mik. Tjabba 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 tja, Willem. Tjabba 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 tja. Tjabba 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 tja. Tjabba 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 tja. Wouter van der Wal, nog even, West eerst. In Wienam komen de snijn en morgen om 8 uur in Lollum in het Warpshuis. Wat doet het shock die weer in deze studio en dan krijg je er iets meer tijd, meer ruimte. Ik ga één keer naar Johannes de Boom. Johannes, dank je wel. Mooi, alle plezier. En bedankt ik Alexander, waar is ze? Nou, de skroester. Ja, nee, dat ga ik zeker doen. Komt dik voor elkaar. Zijn we nog hier in de maan? Ja, natuurlijk. Dennis! Yo, ik heb er eentje van de Shavers. Dankjewel. Deze is van Johannes. Komt-ie.
Friesland, bedankt! Dikke Dennis! Yeah! Dikke Dennis en de Sjevers, dan neem ik hem maar even. Dank jullie wel, jongens. Het was mij een waar genoeg. Kom nog een keer weer. Ja, graag. Super, dankjewel. Goed, Johannes de Boom, dankjewel. En Emiel van Hoenekop, dankjewel voor de mooie moeds en alle gasten hier in Hewitt Noorderwiel Live. Het boek is uit, die van Rick Treffers, met de ek oer Johannes de Boom. En dit is Noorderwiel Live. Hoi! Hoi! Ja, hoi!